Ja. Kan je met je laptop gebruiken? Of moet je deze? Tegen is makkelijker als je die gebruikt. Ja. Nee, plaats waar. Dus we gaan gewoon de plaatjes aan die wand produceren. Ja, dus als je ergens plaatsneemt, dan ben je dichtbij. Beter. Ja, waar je wilt. Nu ben je op het bouw. Loopt hier alles goed? Ja, kan ik wel doen? De deur een beetje aanhouden. Ja. Dat sowieso. Hier of daar ook. Daar is het. Ja. Jurgen heeft hem doen. En gaan we tussendoor een korte pauze? Mensen beperkt.
Ja, precies. Wat je wil. Kijk maar. En als je iets weg of anders, dan heb je het.
Non trovo il pezzi. Non so perché. Vado a comprare lei, ma Guarda, ne ho altre di pezzi, ma quella dove ho salvato la presentazione non lo so dov'è.
Yes, I have a presentation of this. I do have a speaker. I think it's a normal. I'll be 1 second. I have another question. So, promising. It's here. Yeah, It's here. I will give a short introduction. Thanks. I will ask you. And then there will be a photo. Bienvenue ici dans l'église Wallonne de Leiden. Het is natuurlijk goed om dit in het Frans te beginnen deze dag, omdat dit de Waalse kerk is. Het is een kerk die is opgericht door vluchtelingen uit de zuidelijke Nederlanden en uit Frankrijk in 1581. En het is een kerk die een heel belangrijke band heeft met de geschiedenis van de universiteit. En daarom is het ontzettend mooi dat die toch enigszins bedrukte 450 jaar dat de universiteit bestaat, hier ook met een viering van de opleidingen die gelukkig nog bestaan en ook een protest tegen de voorgenomen bezuinigingen kan worden, luister kan worden bijgezet. Ik ben Jurgen en Zangenberg, de organisator van deze dag en de schakel tussen de kerk en de universiteit. Wat we vandaag gaan doen is een korte sfeerimpressie van al het moois dat op de universiteit te vinden is krijgen. We krijgen 4 lezingen, 4 colleges, 4 korte colleges van achtereenvolgens Claudio di Felice van de opleiding Italiaans, Benjamin Storme van de opleiding Frans, Jurgen Zangenberg van de opleiding Oude Geschiedenis en Christoph Pieper van de opleiding Griekse en Latijnse taal en cultuur. En mij is verteld dat er een foto moet worden genomen van de 4 sprekers. 4 kopstukken van de faculteit geesteswetenschappen, om het zo maar te zeggen. Dus ik wil jullie 4 uitnodigen om naar voren te komen en wellicht kort voor de camera te verschijnen. Ja, dames en heren, ook van mijn kant nog hartelijk welkom. Mijn naam is Jurgen Zangenberg, ik ben een van de sprekers. En dus ik ben ook heel erg dankbaar dat u wat meteen had toegezegd toen ik zelf op zoek was naar een plekje voor mijn eigen, toen nog gewoon aparte lezing in het context van die teach-outs voor vandaag. Dus Hubert was meteen heel erg enthousiast om daar niet alleen maar 1 lezing gewoon te verwelkomen, onderdak te bieden, maar een aantal lezingen. En zo kwam het eigenlijk een beetje spontaan ongepland dat wij hier op een plek terecht kunnen komen die een heel grote rol had gespeeld voor de intellectuele geschiedenis ook van Leiden. En dat laat ook zien hoe belangrijk het eigenlijk is voor onderzoekers, voor wetenschappers, om naar de maatschappij toe te gaan. Om ook te laten zien hoe belangrijk het is dat de maatschappij zelf die soort van onderzoek, onderwijs verder gaat steunen via de overheid. Dus dat is ook dan de verbinding tussen hier op een heel rustige plek, een beetje cool ook, naar de Garenmarkt waar politici, vakbondleden vandaag ook een grote manifestatie samen met, ik denk wel 1500 mensen, 2000 mensen hebben gehouden. Goed, wij gaan een beetje wetenschap doen, dat is heel leuk. Ik ben ook heel erg dankbaar dat 3 collega's meedoen
En ja, Claudio, ik denk jij bent de eerste. Ja, dank u. Graag, de floor is yours. Dankjewel. Ik moet er even omheen. Good morning or good afternoon. My name is Claudio di Felice. I'm a researcher of the Italian department here in the University of Leiden. And today I will be discussing Italianisms in contemporary Dutch, a topic interesting for me that intertwines language, history and culture. This talk is based on my research into how Italian words have entered in Dutch language, the historical factors behind this linguistic borrowing, and the current trends we observe today. What are loanwords? Loanwords are words adopted directly from one language into another without significant translation. They often enter a language due to the cultural exchange, trade or technological advancement. Loanwords can be categorized into foreignisms, which retain their original form and pronunciation, for instance, déjà vu from French, and adaptations, which are modified to fit the phonological and grammatical systems of the borrowing language. For example, Risiko from German, modified from Italian rischio. Additionally, there are calques, which are literal, word-for-word translations from one language to another, like brain drain in English, which translates Italian fuga dei cervelli. Let's begin by looking quickly at the background of research on this topic. The study of Italianisms in Dutch has a quite long history, with early scholars tracing around 1,000 loanwords, primarily from earlier centuries. The first significant study was by Oman in 1942, focusing on the words borrowed during the Middle Ages. In 1966, Francescato expanded this research, identifying 750 Italianisms, especially from the fields of music, art, commerce, banking, and maritime activities. These areas reflect the dominant sectors of Italian influence also in Dutch-speaking regions, and in general outside Italy. A key reason for the prominence of Italianisms in the 16th century and the 17th centuries was the intermediary role of French, which helped transmit Italian vocabulary into Dutch. However, as Francescato observed, the influence of Italian declined from the 18th century onwards, except for occasional borrowings in journal or marketing. More recently, Nicolien van der Sij's Chronologisch Woordenboek, which was published in 2008 in the last edition, provides a quantitative analysis of foreign languages' influence on Dutch. According to her findings, French remains the most influential foreign language in Dutch, with 4,600 loans, followed by Latin, with around 2,000 loans, English, 180, German, around 1,000 loanwords, and finally Italian, with 360 borrowings. Of these, 55 words relate to commerce, and around 200 words pertain to music, art, architecture, and literature. Italian influence peaked again in the 20th century
contributing with 126 new words, particularly in areas such as organized crime, religion, and science. Yes, unfortunately. These statistics challenge Francescato's claim of a steady decline in Italianisms, suggesting that Italian continues to contribute new words to Dutch, even if in different fields. And here comes the slide. The role of modern factors in the spread of borrowings, and in our case of Italianisms, is influenced by three key extralinguistic factors: bilingualism and multilingualism. According to the 2012 Special Eurobarometer report, 77% of Dutch citizens speak at least two foreign languages, and Dutch speakers have a high proficiency in English. Italian, while not dominant, still holds relevance in media consumption and personal development. Another factor, mass tourism. Surveys shows that Dutch tourists frequently visit Italy, increasing exposure to Italian language and culture. This has led to a growing number of Italian language learners in the Netherlands, supported by institutions such as the Dante Alighieri Society and the Italian Cultural Institute in Amsterdam. Mass media and the internet, this is the third factor for the spread of borrowings. Unlike the past, where linguistic borrowing was essentially through written intellectual circles, today's transmission is dynamic and multimedia driven. Food-related Italianisms, for example, are prevalent in Dutch media, from TV programs to supermarket recipes featuring Italian culinary terms. But about this I will show some slides later on. This shift indicates that modern borrowing from Italian are entering Dutch through everyday interaction, rather than through elite cultural exchange. So my study, my research. This research identified 306 new Italianisms in Dutch from 1992 until 2016, using sources beyond traditional dictionaries. By analyzing newspapers, digital corpora, and modern lexicographic tools such as the Dikke van Dale, I was able to antedate, that is to say, pushing back the earliest attestation of certain borrowings and trace their adapted forms in Dutch. Data collection and methodology. What is my methodology? What was my methodology? I made use of lexicographic databases. I already mentioned the Dikke van Dale, the chronologisch woordenboek, the etymologisch woordenboek van het Nederlands, and other Dutch dictionaries to track changes in word entries over time. I made use of corpora and news archives. I don't have the slide now. Like LexisNexis Academic, which provided access to 147 Dutch newspapers from 1985 onwards, allowing me to track the first occurrences of Italian loanwords in print media. Cross-linguistic comparisons with English, German and French databases, including the Oxford English Dictionary or the Digitale Woordenboek der Deutsche Sprache, helped identify whether words entered Dutch directly from Italian or through the mediation of other languages. And finally, I made use of online resources. The influence of internet discourse was analyzed through Google Boeken, so the Dutch version of Google Books, and specific thematic websites,
revealing how words have evolved in digital communication. So this mixed methods approach allows for more accurate dating of borrowings, showing, for example, that certain Italianisms appeared in Dutch much earlier than previously thought. So other the tools that I was talking about. And now I'm coming to the categories that can be made of loanwords. I made some categories by semantic field. So this is the general overview. Italian loanwords in Dutch can be categorized into several key domains: gastronomy. Words like espresso, cappuccino, pasta, tiramisu have become widely used in Dutch due to the popularity of Italian cuisine. Music and arts, terms such as opera, sonata, concerto, a cappella, baroque, reflect Italy's historical influence in the world of music and visual art. Fashion and design, words like stiletto, ballerina, couture, of Italian origin despite French transmission, are associated with high fashion and elegance. Crime, words like mafia, camorra, omertà have entered Dutch through media and literature dealing with organized crime. Business and commerce, words like bank, hero, lotto have their roots in Italian trade and banking history. And in addition, everyday expressions. Ciao, bravo are casually used in Dutch orality without deep knowledge of Italian grammar. In addition, some Italianisms have developed new meanings in Dutch. Just two examples: spagat, from spaccata, now metaphorically means dilemma. In German, this word comes from German with mediation of German, in which it means balance. The primary meaning was the 180 degrees legs position, so the legs completely opened. Another word is triennale, which is used in the art world to refer to exhibitions held every 3 years. Italianisms in Dutch can be classified into different types. Full loanwords, that is to say, integral words. These words retain their original Italian forms, such as opera, pizza, sonata, espresso. Adapted loanwords. Some words undergo minor phonetic and morphological adjustments, like parmesan, from parmigiano, sonnet, from sonetto, or bankrupt, from bancarotta. Hybrid formations. This includes Dutch-Italian combinations, such as pasta sliert, pasta strength, or pizza punt, slice of pizza. Pseudo-Italianisms, words that appear Italian but are not authentic Italian terms, like lollo rosso, lollo bianco, lollo biondo, blonde lollo, salads names after the actress Gina Lollobrigida. Semantic shifts, words that take on different meanings in Dutch, like bimbo, which refers to doll-like woman rather than simply a child, like in Italian, or mafia, which has expanded its meaning beyond its original Sicilian context. Understanding these categories helps explain how Italian words integrate into Dutch and how their meaning evolve over time, influenced by phonetic adaptation, media exposure, and cultural perception. Now, rather than diving into these lexical lists, I'd like to take a different approach. Instead, I want to show you
a few slides with images taken from the internet that explore what's happening in the digital communication. With the rise of the internet, we all know, linguistic contact has increased exponentially. More than ever, speakers of different languages find themselves having to translate or read in a language that isn't their mother tongue. But documenting this kind of communication scientifically, especially when it's so heavily affected by images and videos, is no easy task. At the same time, the internet has brought more stability to casual writing. Think about it. Back in the 1960s, Francescato would have had a much harder time tracking down special product names that evoked Italian origins. Today, things are different. Italian cuisine, for example, is going through a golden age, even in the Netherlands. Websites like those of Albertine supermarket chain or the 24 Kitchen television channel are proof of this success, storing a vast collection of Italian or pseudo-Italian recipes. Sorry, I jumped on the list of the long ones. Perhaps we could go better lately after that. So, what I did just yesterday, I just found some images taken from the Albertine website, where you can see that the number of, it's difficult to the greatest number of recipes is Italian. You may find a lot of Italian recipes that sound Italian. And this from 24 Kitchen website, also the Italian number is quite high. And here is a specialized website in recipes, and then you can find, for instance, there what you in linguistics call determinative compound, artichocarten, which is clearly a translation from Italian cuore di carciofo. Here you may find a recipe in which they explain what borlotti are, which is het woord gemaakt van gedroogde borlottibonen, and andere naam voor deze bonen is klebitsbonen. So it's interesting to see that they give an explanation of the Italian word. And here we can find what we call a blend word. Bonotto. Bonotto is a mixed word between bonen, the Dutch word, and risotto, the Italian word. So there is word creation. And here's something even more interesting. Beyond that, specialized recipe websites do more than just display dishes. They offer etymological explanations, suggest local synonyms, and even create new word combinations. In doing so, they help shape new vocabulary, increasing, in our case, the chances of Italian words integrating into Dutch. And here's something even more interesting. These websites, many of which operate in English, are easily accessible to Dutch users, even to Italian ones. They are not just recipe hubs. They are platforms for intercultural communication, places where people can engage with language and improve their linguistic skills. In fact, today, these very sites have become real incubators for new terminology, terms that we cannot find into dictionaries yet. They also provide fascinating examples of interlanguage phenomena, where linguistic boundaries blur,
and new ways of expression emerge. So, as we explore these digital spaces, we are not just looking at recipes or product names. We are witnessing language in motion, evolving before our eyes. I have extra backup slides to show you if you are interested. I would like to sum up with some conclusions. The influence of Italian on Dutch has transformed over the centuries. From Renaissance era commercial and artistic terms to modern culinary and lifestyle vocabulary. Italianisms continue to shape the Dutch lexicon in new and surprising ways. While the influence of English and French remains dominant, Italian retains a niche status, particularly in sectors associated with culture, luxury, and lifestyle. Thank you for your time. Thank you very much, Claudio. Thank you for the invitation. I've never thought about recipe books as intercultural incubators. Incubators. Ja. Very fascinating. We hebben nu 10 minuutjes misschien voor vragen of commentaren in het Engels, in het Nederlands, in het Italiaans graag. Italiaans voor mij is beter. Sorry, I don't speak Italian. I want to ask you a question about expressions we use in Dutch in the Netherlands, Dutch, which sounds Italian, but even don't exist in the Italian language, like picobello. Fantastic. What's your opinion on this? Yeah, this is the classical, classic examples. This is very famous also in Italy to Italian linguists, and it comes from German. It was a creation, and what can you say? That I can show you this page. Yeah, when I should use it in Italy, it's not here. Yeah. But there is a huge question, and I took just yesterday this website, which is written in a Dutch website, about the words that sound Italian but that they are not Italian. And there was a huge argumentations against this name of products which sounds Italian, they are not, because they are considered something negative for the Italian economy. No? You know what I mean. And here you have a kind of example. Magor is a name of a Dutch cheese which has been created within the commerce field. And it's a combination of two names, mascarpone and gorgonzola. So totally unknown in Italy, but it's quite known in other places outside Italy. Well, what I can think, it's really interesting from the linguistic point of view, and it shows the connections, the cultural connections between two countries, two societies, two and more societies. So it's picobello. It's just a creation that you can explain like it sounds good. Yeah. So it is association with Italian sounds. Yeah, so this is one of the reasons why people are still learning Italian, because it sounds good. Yeah, I'm not lying. You can see on the web, in the internet, there are many classifications, lists of the most studied languages in the world. Italian still is not so widely spoken. It's still widely learned because it sounds good, and people still give this kind of explanation. Oh, the sounds of Italian is so nice, so I like to express myself with Italian words, using some Italian words. Oh, it was introduced by a comedian, Dutch comedian. Interesting. Yeah. I didn't know that. Yeah. Okay. And also on the Brestraat we have a shop with this name, I saw. Picobello. Any more questions, comments?
Thank you. Claudio, thank you very much. For inviting me. Thank you very much. So in these so-called small languages are not small at all, and we're very happy that Italian is preserved, safe for the moment. For the moment, yeah. At least, so let's make sure that this is going to continue. Yeah, we are very happy with that. Important bridges. Right. Culture. Right. Yeah. So, the next speaker. Very short comment in between. Yes. If I may. En ik zal het even in het Nederlands doen en ook in het Engels als dat nodig is. Deze bijeenkomst wordt live uitgezonden, dat heb ik eerder nog niet vermeld. Maar het YouTube-kanaal van de Universiteit Leiden heeft op dit moment een livestream waarop deze lezingen worden gestreamd. Dus als u, nou, dus nu even zijn een paar minuten om dat te doen, om al uw vrienden te appen. Kijk hier naar, kom snel naar Leiden als je er nog niet bent. So this session is being broadcast live via the YouTube channel of the Universiteit Leiden, which you can find on YouTube. And now I think the word is then to Jurgen to introduce. Please come in, have a seat. Yes, I'm very happy. Ik ben heel blij, Benjamin, dat jij hier ook nu bent en ons iets laat zien over de Franse taal en de rol, it's a gender-fair language. So that is also iets wat heel erg belangrijk is. En ja, ik zie hier uit naar je onderzoek en je presentatie. Dank voor het komen. En ja, alsjeblieft, de floor is yours. Thank you very much. It's a bit too short. Hello everyone, my name is Benjamin Storme. I'm going to make this presentation in English. So I'm going to talk about the title, From Authorship Attribution to Gender-Fair Language. I'm going to talk about applications of linguistics outside of linguistics. So first I'm going to tell you what is linguistics, and then the main topic of this presentation will be what is it useful for outside of the field of linguistics. And so why it is important to study linguistics. So linguistics in Netherlands, it's taalwetenschap, so the science of language, and it's basically when science meets humanities. So you take scientific tools to understand how language works. And so when we speak a language, we follow some rules without even realizing it. And the goal of the linguist is to uncover these principles that guide how people speak and understand languages. Let me give you a very small example coming from a comparison between Dutch and English. And so here a very striking feature of Dutch, for someone who learns Dutch as a foreign language, is the word order. So you can see here that the verb appears at the end. In Dutch, when you are in what we call a subordinate clause, like that's my wil and I shall will, whereas in English it appears as in second position. And so, when you speak a language, you have to learn these kind of rules. It can be different from your own language, which makes it quite difficult to learn, but these rules are very consistent. So you have to use the verb in that particular position, you cannot switch freely. So it's not that you are free to do whatever you want. And actually there is some constraint also on how these kind of things vary across languages. So what I just showed you was Dutch and English. Dutch illustrating the subject-object-verb order, whereas English illustrates the subject-verb order. And as you can see, it's a table that shows you how languages vary across the world. And you can see that these two word orders that I just showed you, English and Dutch, are very common across languages, and they basically account for 83% of the languages. There are other possible word orders that you can imagine, but they are quite kind of rare. In particular, this one, OSV, so object, subject, verb, there is just 19 languages in that sample of languages. So the goal of
linguist is to describe linguistic forms and rules, just as I just did in these very short examples, and understand these rules, and also explain why these forms and rules are used. So you want to understand, for instance, why is it the case that SOV order and SVO order are so common across languages, whereas this order is very uncommon. And so you can see here that there is probably an explanation related to using subject in first position. You see that these two orders are basically the orders where subject is used in first position. So there is something good apparently about using the subject in first position. But here I don't really want to talk about linguistics. I want to talk about the applications of linguistics. But I think it was useful to introduce what is linguistics before doing that. And I'm going to talk about 4 different fields where I have seen linguistics being used. It doesn't mean at all that it cannot be used beyond those fields, but these are just 4 illustrative examples. And let me start with literature. I'm going to give you some French examples because I come from the department of French. But the examples that I'm providing, you could find them in other languages probably. And so here I'm going to talk about Molière. Maybe you know this author. It's one of the most famous authors in French literature from the 17th century. We call him sometimes the French Shakespeare. French is often called the language of Molière. But unfortunately there is a controversy concerning whether Molière actually wrote his own plays, or whether it was written by another man who was very famous in the 17th century called Corneille. So the reason why there's this controversy is that Molière became famous quite late, and there are no manuscripts, so some people had doubts that he was actually the person who wrote those plays. So what can linguistics do for this? So what I'm going to tell you about is a field of linguistics that is called stylometry, I'm not sure exactly how to pronounce it. It's studying the way people use words. And so the idea is that there is actually a signature for each individual about how they use words. And so by studying how people use that words, we can maybe identify who people are. And it's based on the idea that individuals vary in the way they use words. Words that are particularly interesting in this kind of field to study are what we call content functional words. These are these very small words that are very uninteresting for people, like de, het, een, en, in, van, dat, op, te, zijn. Like these words are really uninteresting. So I take Dutch lessons, and the teacher asks us, what is your favorite word in Dutch? I've never heard anyone say those words. So they say rezelle or this kind of words, but never this. But they are actually very useful. Linguists love these words, and also they are very useful for stylometry. Why? It's because they are very frequent. So you have a lot of data about these words. So then you can use this data to discriminate between different speakers. So here I'm going to tell you about the results of a research that used that method of comparing how people use these very frequent words to the Molière case. So here I'm showing you, it's the same kind of thing as I showed you here. It's the frequency of use of the most frequent words by these authors. So here you have 4 different plays that were written by 2 authors, and now I'm asking you to look at this, at the pattern of use of words by, in those 4 plays, and do you see similarities that would make you group together plays 2 by 2? Yeah. So I saw at the diagonal. Yeah. So the one would go with the first one would go with the 4th one, and the second one with the 3rd one. Okay. So it's just by looking at how these very frequent words like so you don't see very well that the words here are like and, of, that, is, but in French of course. Just by looking at how these words are used, you can see that there are similarities between the plays. And these similarities are actually meaningful because the first one and the 4th one are plays by Molière, whereas the 2nd and 3rd one are plays by Corneille. Okay? So we see that there are very different patterns of use of these frequent words, which makes sense if these plays were written by 2 different people.
So what they did is that so here it's just a comparison between 4 plays, but they did that in a more quantitative manner, looking at more text, 37 comedies that we attribute to 5 authors, comparing how they use those 3 controls, and then calculating the distance between the plays in the use of the words. So it's very easy to do. You can just compute the difference between this distribution and that one, and you get a distance. And then using this distance, you try to find which are the plays that go together, that are clustered together, namely that are very close together. And so what they found is that using this method, so here you see these 37 plays, that's what you see at the bottom of the graph here, and then they are grouped according to their similarity. What you see is that there are 5 clusters that emerge. Okay? And these 5 clusters happen to coincide with the 5 authors to whom the plays are traditionally attributed. What you see also quite interestingly is that Molière is quite different from the others, apparently in the way he uses these very frequent words. Okay? So did Molière write his fair plays? Probably he did, and we can know that because of the way he uses these very frequent words. So now you can see how linguistics can be also useful for another domain, criminology, because you have some kind of linguistic fingerprints that you can use to identify people. And there's actually a field of linguistics that is called forensic linguistics that exactly studies these kind of questions. And that at Leiden University we have some researchers that you can see here who work on this kind of research topics. And so here I wanted to mention like another case from very well known in France. It's the case of the murder of Gregory. So it's a small boy that was killed in the 80s within his family circle, but no one knows exactly who killed this child. It was very terrible that he was killed and sent into that river. So like everyone knows about that story in France because it was so such a trauma for everyone. Why linguistics is relevant here? It's because the people who killed that little boy sent threat letters before to the parents, and so people, linguists were able to analyze the ways these letters were structured, how words were used, and they were able to find, like much later actually in 2017, so like 13 years later, they were able to arrest 2 suspects based on some clues, including the similarity between the kind of words that are used in these letters and letters that these people wrote. So here let me do like a very small activity because we are in this French church. Can you compare these 3 texts? So let's say we have a letter found on the crime scene, the first one, and we have 2 suspects. Okay, so it's in French, so I hope you can use your high school knowledge of French. And there are 3 features that could help you identify whether it's suspect 1 or suspect 2 that wrote the letter found on the crime scene. So I give you 1 minute to look at that. You think it's the second one? Because the second one, I mean, the first one has sentences without lead words. Je ne parle pas, je vois, nous pouvons, prenons. And the second one is the same. It has sentences without any limiting words. The other one, the third one has a we. I see. So it starts in the same way. So it's always the problem when you have a very small sample like this, because so that's indeed a difference. But there are other features that are more striking, like for a French speaker. Well. But yeah, that's a good observation. Yeah.
Yeah. So there are some features that indicate like standard French in the first suspect, which is so the inversion in questions. Like you see, pourquoi m'interrogez-vous? The subject comes after the verb, whereas for the second suspect it's not the case. There is no inversion here. Comment j'aurais pu? The subject is before the verb. There are other features that go in the same direction. The use of negation. The first one uses ne pas, so you use two words for the negation, whereas the second one only uses one. And also the use of nous. Yeah, exactly. Yeah. Nous is like the standard way of saying oui, but in like colloquial French we say non. Okay. So that's what you could do as a linguist looking at this kind of case, so like negation here, nous, on, and then inversion in the question. So it would be more like if we use this criteria, it would be suspect one. So of course it's just a little application that I wrote this text myself so that you can see how it works. So of course more complicated. Okay, let me move on now to a third topic that is quite interesting also for linguists, and in particular recently because all these developments related to large language models and ChatGPT. So you have probably heard about these and also maybe used them. So here I just put an example asking ChatGPT to write me a text describing a French student visiting Leiden in the Netherlands for the first time. And here's what I got. So I'm not very good at Dutch, but I think it sounds good, at least grammatically. So ChatGPT is very good at doing language, but it's not perfect. And here I'm going to show you an example with a French language game called Verlan. So you might have heard about that. What is Verlan? So it's kind of a language game where you reverse the syllables, and maybe someone knows this person. Yeah, Storme, and it's an example of Verlan because it comes, of course, from Maestro. So Verlan is syllable inversion, and like I think all French speakers know how to use Verlan. Okay, so it's a very simple language game that basically anyone can use. But as I will show you, ChatGPT is still not very good with that. Okay, so cité, you get two syllables, you will get tesi as the verb. Okay. Leiden, so here I help you with the color. Okay. Leiden to be done Leiden. Okay, so now let's compare what a French speaker would do. So it's the guy on the left, and what ChatGPT would do, the robot on the right. Okay. So I tried with ChatGPT and I checked this morning. So it gives you tesi, so that's fine. In both cases, it agrees with what the French speaker would do. Macron, now, okay, let's see. It gives you chroma. So actually here it gives you two options. It gives you also Ronmac, which does not sound so good to me, but maybe that's fine. So it works quite well with these two syllable words, but things become harder with one syllable. Because of course when there's just one syllable, how can you switch the syllables? So in that case, we use another strategy where we take the last consonant, we put it first, and we insert a vowel after that consonant. So for instance, with Franck, so what would be the verb for that? So it would be que Franck for the French speaker, but here it's completely, it puts the letter in the reverse order. Knarf, you see, it's so it does not understand exactly how it works. And I tried over the years, so I've tried like when the ChatGPT was created like 3 years ago approximately, the same mistakes were done and it did not change, still making these kind of mistakes. I tried with another one, fric, which is a kind of popular word or like slang word for money. And here, even weirder, like the R disappeared. So it looks like with like one syllable words, it does things very randomly. So I'm not saying that it cannot do it, but you know that there are all these examples involving Verlan, it's still not good at doing it. One of the reasons maybe is that this is based on text and not on spoken language. That particular version of ChatGPT that is used is the one where you input some text and you get some text back. It doesn't use like spoken language, and Verlan it's crucial that you know how it's pronounced, how the word is pronounced in order to create the good verb. So, yeah.
So what I'm trying to show here is that linguistics can be relevant to understand what are the merits and the limits of these kind of technologies, and how we can improve them, and how we can see that maybe they don't work as well as people sometimes pretend that they do. Okay. Now let me end with a final example, which is the interaction between language and society concerning gender-fair language. So trying to find a language that will be more inclusive of minorities, and in particular the question that has been discussed in French is the position of women within the French language. So because, as you probably know if you have studied French, in French we have a use of masculine forms that we call generic. So you can use the masculine form to refer to a group that includes both men and women, and you can use also the masculine form when you don't know who you are talking about. So like you don't know the gender of the person because you don't know who that is, and the default form would be the masculine in that case. So here I'm showing you an example. Bienvenue aux étudiants, so that's typically what you would say when you start the year at the university. Welcome to the students. Masculine form that you can use in a generic way. But what studies have shown is that actually when you hear this form, you think that there are more men in the group than women. And so there are many studies, like maybe 100 studies showing that, so it's a very robust effect, using different kinds of methodologies, and finding that the fact that we use masculine form makes men more salient. So how can we change the language so that we don't get this masculine bias? So how to make language more gender-fair? And here I'm going to tell you about some research that I've done myself, comparing masculine generics with alternative strategies that have been proposed, not only in French but also in general in languages. There are two different ways that have been proposed to solve the problem of masculine generics, which is the use of what we call neutralization, namely a form that does not refer at all to gender. So it would be, for instance, the use of they in English. So they in English does not carry any kind of grammatical gender, whereas the singular he and she do. So one way of making language more inclusive would be to use these gender-neutral forms. So here in French, you could replace bienvenue aux étudiants by bienvenue aux élèves, because élève is not marked for the gender. It's the same form whether you use the feminine une élève or the masculine un élève. The noun does not change. Whereas étudiant changes because you say un étudiant, une étudiante. So that's one strategy. The other strategy is to use what we call feminization. So here you don't use gender neutral form, but you add the feminine marker. So here you get two marks. You have the masculine form, étudiant, but you add that extra E within parentheses to refer to the feminine gender. So the question is, could there be a difference between these two strategies? So a lot of research has shown that these two strategies are better than masculine generics, but is there a difference between the two? Should we use neutralization or feminization? So I don't know if you have an intuition about that. Do you think one would be better than the others? Like in terms of making the two genders more equal? I think neutralization is more inclusive of everyone. And also feminization seems pretty difficult to pronounce in spoken language, because how do you pronounce the parentheses, I guess? Yeah. So you are right. So here we're just talking about women and men, because typically research focuses on that kind of this kind of binary division of gender. But it's possible that indeed neutralization would be more inclusive if we think about non-binary gender. So that's the first issue that we didn't look into in that research. We just focused on men and women. You mentioned the fact that it's difficult to pronounce parentheses. So here I'm just using that particular strategy with the parentheses because it's very short, so it can fit on my slide. But you could also say étudiant and étudiante. So that's the way to pronounce these parentheses. So like when you address a group of people in French, typically you would say français et française. So you would use the coordination of the two nouns. So it's possible to pronounce these forms, but of course it's a little bit longer. But actually, so in terms of
gender fairness, what we found in the studies that it improves a little bit if you do neutralization. Maybe there is more women in the group. When you think about bienvenue aux élèves, you think that there are more women than if you say bienvenue aux étudiants. But it's actually not perfect. What we found is there is still a bias when you use the neutralization, the neutralized form. And you can get rid of the bias completely only if you use the feminization, so if you get the two markers. The explanation in that case here is if you use neutralization, you are still sensitive to all kind of contextual bias such as stereotypes, for instance. So if you have a stereotype that maybe students are more men, then you will conclude that there are more men in the group. Whereas with the feminization strategy, you cancel that kind of bias that comes from the context, from stereotypes, and you go really to the gender fair representation. So that's the conclusion of that kind of research. And this has been shown also by other studies that suggest that feminization is more fair than neutralization. Okay. So despite these advantages of gender fair language, we see that it's not widely used by people. So there is still a lot of resistance to use gender fair language. And so one of the questions here is how can we make it more widely used? And so we thought that one of the reasons why it's not as much used as we might want to is that using this kind of language can be perceived as politically biased oriented. Like, so if you use that kind of language, you sound like someone from a left party. And so if you are from the right, maybe you don't want to use that form because it does not align with your social identity, with your political identity. So what we try to do in this research is see whether there are some gender fair strategies that would be more neutral politically, such that everyone could use them and don't feel bad if they don't align with the leftist kind of orientation. So what we did is that we compared what we call the social meaning of these different forms. So looking at what do you think the speaker is when you hear these forms? Do you think it's from the left, from the right, from the center? What we found actually is that using these kind of forms, it sounds a little bit weird because it's just a very minute difference between using, so here it's one strategy of feminization using mid dots. Here it's another one using the parentheses. And just that little difference tells something about what is your political affiliation. So what we found is that with the masculine generic, people don't really seem to make assumptions about the political orientation of the speaker. So it's as likely that you are left wing or right wing. There is a clear left wing bias when you use the mid dot. Okay? So maybe it would not be inclusive in the way that it would not include people who do not align with like left wing politics. But we were able to identify a strategy that is neutral, so as neutral as the masculine generic politically, namely the parentheses. So here in that case, people don't seem to have any kind of assumptions about the political orientation of the speaker. And so I hope that I've convinced you that linguistics is an interesting topic, not only if you're interested in languages, but also if you're interested in other topics, because it's such a prevalent thing in society, but also in technology. And like we use words to write plays, to write books. So it's also, if you understand how words are used, you can make better sense of who wrote the play, like Molière or Corneille. You can better understand literature. Thank you very much. Showing us how practical linguistics actually can be, and how relevant they are for society. I'm sure that there will be questions, comments. Go ahead, please. Yes. I was thinking about the gender thing you're talking about. And would you say that étudiant without any E shows that we are a male-dominated? We have a male-dominated language. But can you speak to a mixed group who say, Madame Monsieur, and not the other way around? And
So how is this relation between what you see in the language from the outside and the interpretation you give based on that society as it is? I'm not exactly sure I understood, but what here this is showing is that if you use the two forms, Madame and Monsieur, like people infer that the group you are talking to contains some women, so I would guess that women will feel included in that group, whereas if you use the masculine form, maybe women will feel excluded. So this such research has also shown that, for instance, if a job advertisement is written in inclusive language, there will be more women that will apply to that job, more women that will feel qualified to do that job. So there are also consequences about how this kind of language is used outside of just interpretation, but also how people feel about doing a particular kind of job. So it looks like there are implications that are not just related to interpretation, but also to how you behave in society. Will you apply for that job or not? It will depend on how the job advertisement is written. There is also a question here. Yeah, please. Thank you for this interesting talk. So how does that compare to other languages like German or Dutch? So German is also very international college, and yeah. So I think that the results in German will be very similar to what has been found in French. So these different strategies have been compared and the same kind of results have been found. Unfortunately, there's not that much research as far as I know on Dutch. I know some people who are currently working on that topic and who found actually similar kind of results, but they don't compare with French or other languages where there is clear grammatical gender. So maybe the effect is stronger in a language like French. But they found, for instance, that there are some uses in Dutch when you say the sliders, to say the writers, and that form is like a masculine form, right? And apparently there is also a similar male bias. So if you use the sliders as opposed to the sliders and slifters, you will see that there is a difference there that goes in the same direction as French. Thanks a lot. I have a question about also this neutralization, and then specifically in French. I mean, for such a short sentence, I can see how it works, but as soon as you get adjectives, I guess, you will have still to make a decision to use the neutralization, because you would still, I guess, at bienvenue or élève, you would use a masculine form of adjective with it, or not? Yeah, that's a very good point. It's difficult to use neutralization. There are actually other ways. So yeah, as soon as you use an adjective, it might be a problem. Though there are some gender-neutral adjectives, and then you have to use only those, and then it becomes very difficult. So other strategies are to use like what we call feminine generic nouns, like person, une personne, which have been shown. So I showed in my own research that they are interpreted as neutral, as compared to masculine nouns, generic nouns that are male biased. So one strategy would be to say une personne. So like if you write like a job advertisement, you can write nous cherchons, we are looking for une personne. Then here it's interpreted as neutral semantic. Yeah, it's true that it's difficult to implement the neutralization. It's really dependent on the morphological structure of the language. Maybe I can add more. Sorry. Oh, yes, please. How come people think using mid-dots is correct? Yeah. Is that explanation? Yeah, so actually because it was made very salient in the media, because I think it was a book for children that was written with these mid-dots, and the French Académie Française, like wrote a kind of warning that we should not use that kind of language, and it was specifically targeting mid-dots because the mid-dots were used in that book. So I think that's why it's a recent thing, these mid-dots, so maybe it sounds more, that's the reason why. Also, it's difficult to type the mid-dot, you have to make such an effort
first it might signal that maybe for it you care a lot about this kind of things. The parentheses have been used for a long time. So for instance, on ID cards, the parentheses can be found. So it's not associated to something very left-wing. Even the French state uses that. I'd like to connect to what the lady said just a minute ago. I mean, I'm also a native German speaker, and there's a lot of debate about the capital E, Mitarbeiterin with a capital E. And what strikes me in the Netherlands, there's not a big debate about using the male form for female titles. So I have colleagues who sign promovendus, female colleagues. And that strikes me. But what's different between French speakers, German speakers, and Dutch speakers in the connection between societal awareness and language use? There must be some more. Is there something cultural? I mean, to me, sometimes it seems that Dutch speakers don't really care, but I do know that they do, but they don't express this via the language. Yeah. Anything wrong? I think one of the reasons that the feminine form traditionally is associated to a kind of lower status. And so some feminists, like it was also the case in France like in the 70s, wanted to use those masculine words and say we can use them for us. Yeah. Like it's we have some merit, we can use these words that they are not just for men. So I think that could be one of the reasons. But yeah. This research shows that using these kind of words actually make women less salient, less visible. So maybe that. But it can be difficult to see also if the language does not have morphological needs to do that. So because in Dutch, I don't think there are like suffixes for feminine. It's not very developed. So there's sliders, but it's not like a productive thing. So maybe it's difficult also in Dutch to create these feminine forms. Whereas in French and in German, they are all very productive, so you can create them for any kind of noun. Het is misschien dat in het Nederlands dat de vrouwelijke vorm eigenlijk juist nog niet inclusief gezien wordt. De schrijvers, vrouwelijke schrijvers, de schrijver genoemd worden en juist niet schrijvers. Ja, dus ik denk dat het omgekeerd is van wat je in Duitsland hebt of in Frans. Dat is gewoon dat mijn juffrouw ook niet meer mag, dat is allemaal iets dat door mensen weggezet voelen. Dus de perceptie is dan toch anders. De perceptie is net, ik denk dat de perceptie anders is. Ja. Anders, Oké. Ja, directeur. Ja. Ze willen directeur zijn en geen directrice. Nee. Maar misschien zou je beter kunnen zeggen dat de directrice net zo goed is als de directeur. Ja. Dus dat niet een moment daar, maar wel een moment dus. Oké, goed. Nou. Ja, nou, er is heel veel om verder over na te denken en verder door te gaan praten. Dankjewel, Benjamin. En dank ook voor uw vragen. Ik zou nu even voorstellen om een kwartiertje pauze te nemen, omdat wij een beetje vooruitlopen op het programma. En ik weet dat sommige mensen heel goed naar het programma hebben gekeken. En dan komen ze te laat voor de volgende presentatie. Dus voordat wij doorgaan met de oudheid, 2 presentaties, gaan we even een kwartiertje pauze nemen. En dan gaan we door om 2:30. En je hebt nog een andere announcement. Ja, heel kort maar. Geniet even van de zon in de pauze of kijk even naar de kleine tentoonstelling van Erfgoed Leiden die daar ligt over de geschiedenis van deze plek hier aan de Heestraat. È tutto registrato nei vocabolari, non lo dico io. Poi ti devo proporre un convegno. Sì? Quindi parliamo. Io la devo prendere tutta una quantità la parte che non ho preso. Goed dat je er bent. Wat leuk dit. Ja.
Right. Tomorrow we are going to drink something after the drunk. That's the flat house. So we would like to offer to people that for example, we will find another drink. To get drunk. So can drink something in the house. From 3 to 5 we will okay? Thank you. See you. Thank you. Allora, ti dicevo, quando vai a scuola di allora io ti sto dicendo che quando sono solo in un caso, prima io ti vedo ma in quel caso, cultura in ambito di moda, in alcune case, non so quale epoca poi anche in Francia, quella che diventa la parola che designa quindi lo spostamento ma l'ultimo incubazione di Franco sì, questo è il caso di una die liepen tegenaan.
Ja, maar ik vond het heel goed. Ja, zeker. Ja, ja, dat is waar. Ja, dat was echt goed. November. De eerste stemming. Die was ja.
Weet je, dat is een favoriete thema van mij, niet de inscripties, maar ik heb erover geschreven, over de Joodse, in mijn boek over christendom en oorlog. Ik begin met dit. Wat leuk. Ja, ik zal zo een heel kort element introductie bij. Absoluut. Ja, helemaal goed. Ga ik maar daar even zitten. Dat is minder tijd. Zijn er nog mensen buiten? Ja. Voor bloedbad is een bloedbad, waar normaal gesproken Frans is de agressieve taal. Frans is de bloedige taal. En de grote revolution. La guillotine à la démocratie. La grande nation.
soyez les bienvenus ici dans cette église wallonne de Leiden. Depuis tant de générations, des académiciens, des professeurs de l'université sont venus, sont visités, waar deze beroemde plek, deze bijzondere plek moet ik zeggen, in Leiden, die vaak de deuren gesloten houdt, is een plek waar al generaties lang academici en professoren de kerkdiensten bezoeken. En daarom is het ook ontzettend bijzonder dat we in dit 450ste jaar van het bestaan van de Universiteit Leiden hier ook een evenement kunnen laten plaatsvinden. Die academici die hier in deze kerk hebben gezeten, bekende namen als Scaliger zijn hier langsgekomen, Luzac, die zijn hier gekomen als vluchtelingen vanuit het zuiden. Vluchtelingen voor de onderdrukking van hun eigen levensbeschouwing, hun eigen politieke ideeën. Vanaf de late 16e eeuw zijn eerst mensen uit de zuidelijke Nederlanden en later mensen uit Frankrijk, hugenoten, naar Leiden gekomen, naar andere plaatsen in de noordelijke Nederlanden, om hier hun geloof te kunnen beoefenen. Maar dat deden ze natuurlijk niet zonder bagage, want die nieuwe universiteit in Leiden, die opgericht was in 1575, die had wel baat bij mensen als Scaliger, die hier als filologen terecht kwamen. En zo zit er een diepe link tussen de Universiteit Leiden en deze Waalse kerk. En daar wilde ik toch even op gewezen hebben, voordat ik het woord geef aan Jurgen Zangenberg. De meeste van u wel bekend, en zo niet, dan moet u nu naar npostart.nl gaan en daar zoeken op Jezus van Nazareth, omdat hij, ik meen, 4 reeksen van een tv-serie heeft gemaakt met Keva Alouche voor de evangelische omroep over die historische figuur Jezus van Nazareth, over wie het vandaag misschien een klein beetje gaat. Helemaal niet? Niet elke keer hoor. Niet elke keer. Maar dan weten de studenten waar ze zich voor moeten inschrijven in de komende jaren, voor de vakken van Jurgen Zangenberg. Vandaag gaat het over de Joodse oorlog na de dood van Jezus op Romeinse inscripties. Ik geef het woord aan Jurgen. Ja, dankjewel. Hubert, ben ik goed te verstaan? Ik ga even door in het Nederlands, allemaal goed? Anders wordt het Engels, wordt ook niet beter dan. Goed. Nou, tussen bloedbad en carrière, dat heeft niets te maken, dames en heren, met de situatie van bezuiniging. Het heeft meer te maken met onderzoek dat ik recentelijk heb gedaan. Ik ben hoogleraar antiek Jodendom, vroeg Christendom. En dan is natuurlijk een van de meest belangrijke evenementen voor allebei de religieuze culturele tradities is de Eerste Joodse Oorlog. Over die wij heel goed berichten hebben in kennis zijn door onze vriend Flavius Josephus, de Joods-Romeinse moet ik eigenlijk zeggen, Joods-Romeinse historicus, die daar 7 boeken over een groot werk, de Joodse Oorlog, heeft geschreven. Maar met Josephus gaan we het vandaag eigenlijk niet hebben, omdat er natuurlijk ook andere bronnen zijn. En vooral ga ik nu met u graag willen kijken naar bronnen die van de andere kant van de Joodse oorlog, niet de Joodse, maar de Romeinse, komen. Ik wil graag kijken naar een aantal inscripties, een vrij klein aantal inscripties van soldaten, officiers vooral, die in die oorlog hebben gevochten en dit laten zien op een inscriptie. Dus het lijkt een beetje op first hand, maar ze hebben een eigen soort van hermeneutische problemen, interpretatieproblemen die ze opleveren. Eigenlijk is dit heel erg bijzonder, dat wij directe documenten hebben van mensen die die oorlog hebben meegemaakt en die het ook laten zien. Dus inscripties hebben een beetje het imago, vooral bij sommige studenten, dat ze saai en een beetje ingewikkeld zijn. Ze zijn zeker ingewikkeld, maar ze zijn eigenlijk nooit saai. Dus het is een onafhankelijke soort van informatiebron naast literaire teksten. Goed, dus door de inscripties krijgen wij inzicht, een beetje, in de Romeinse elite, de militair-administratieve elite.
Er zijn alleen maar voorbeelden. We kunnen ze zeker niet generaliseren. Vooral ook omdat wij natuurlijk alleen maar die 4 hebben. Misschien zijn er nog wat meer, ik heb alleen maar die gevonden. Gaan we op zoek. Misschien komen er nog wat meer bij. Maar we moeten ervan uitgaan dat de Joodse oorlog 4 legioenen, 25.000 soldaten van het Kerk, van het kern van het Romeinse leger, plus minimum hetzelfde aantal hulptroepen aan de Romeinse kant had bezig gehouden. We weten niet hoeveel opstandelingen, hoeveel burgers van Jeruzalem, hoeveel burgers, inwoners van Judea mee betrokken waren. Tienduizenden, misschien honderdduizenden mensen die in die oorlog tegen elkaar hebben gevochten. Alleen maar van heel weinig hebben we überhaupt bronnen. En ik wil even nu naar een aantal met u gaan kijken. Het begint hier even eerst met het genre grafsteen, inscriptie. Trotse soldaten, prachtige grafstenen, vraagteken. Eén grafsteen die u zeker kent is de beroemde grafsteen van Marcus Caelius die in de Bellum Varianum is gesneuveld. 9 na Christus in Germanië. Een van die soldaten die onder Augustus had geprobeerd met 3 legioenen om Germanië te veroveren. U kent het verhaal, Arminius kwam er langs. En dan was het einde van 3 legioenen en Augustus wilde die graag weer terug hebben. Maar dat lukte niet. En Marcus Caelius bleef in het slagveld liggen. Hij had nooit een eigen vergrafenis gekregen, maar zijn broer heeft een grafsteen opgezet in Xanten, waar hij gelegerd was. En die grafsteen is ontzettend interessant, omdat die een aantal van militaire onderscheidingen laat zien. U ziet die ringen hier op de borst, turquoise, halsringen, dan valerij, plaketten met het portret van de keizer en dan ook armillei, gouden armbanden die hij ook had gekregen vanwege militaire verdiensten en dan ook nog een krans corona. Die zullen dan later nog terugkomen. Die zien wij in teksten en op inscripties weer terug als heel belangrijke onderscheidingen, kom binnen graag. En dat laat iets zien over die dingen die wel heel erg belangrijk waren als eretekens om ook een carrière op te bouwen of verder door te mogen gaan. Grafstenen, Romeinse grafstenen zijn sowieso een genre voor zich. We kennen heel veel van, vooral hier langs de Rijngrens, maar ook langs de Donau. Hier een ander voorbeeld, een uit Keulen, heel typisch ook. Je ziet een Romeinse soldaat, hier een cavalerist, een ruiter, die onder de hoeven van zijn paard een barbaar heeft liggen. Daarover ging het. Het Romeinse leger wint altijd. De vijanden worden neergezet als gevaarlijk, het zijn allemaal barbaren. Daarnaast zie je het ook nog, hetzelfde vergelijkbaar beeld, op een zwaardschede gevonden hier in Valkenburg, een paar kilometer weg van hier. Je ziet hem ook geboeid, de barbaar op de knie, gevaarlijk, maar hij is tegelijkertijd ook zwak. Hij is barbaars, hij is geen Romein en hij is nu, en dat is het belangrijke, onder controle. Dus barbaren, vijanden, opstandelingen onder controle krijgen. Dit is het meest belangrijke taak van het Romeinse leger. En wat ook heel erg interessant is, soms, niet vaak, soms zijn inscripties ontzettend uitvoerig. En ze laten heel veel details zien. Dit is vooral het geval als die soldaat een ontzettend interessante carrière achter de rug heeft. Heel veel verschillende stations is doorgelopen tussen Noord-Afrika, Brittannië en de Eufraat heen en weer. Had moeten transfereren vanwege nieuwe commando's enzovoort. En soms, en dat zijn de heel grote uitzonderingen, komen er ook wat historische, grotere dingen terug op zo'n klein grafsteen. Waar iemand een belangrijke rol heeft gespeeld die wij ook elders in de bronnen terug zien komen. En hier is eentje, die ben ik onlangs in Griekenland in een klein museum tegengekomen. De beroemde grafsteen van Claudius Maximus. In Noord-Griekenland, Grameni, is hij begraven. Maar hij heeft deelgenomen, en nu ga ik denk dat het ietsje beter valt,
naar de Nederlandse vertaling van die Latijnse inscriptie door. Ja, ik zie heel veel opgeluchte gezichten nu. Veteraan, hij is uit dienst. Hij is terug naar huis, naar Griekenland, en daar heeft hij gewoon een graf gekregen. En op dit graf zien wij die grafsteen met een inscriptie. We zien Claudius Maximus op een paard en dan weer die barbaar in het hoekje. Maar dit is een heel bijzonder man. Dit is de koning, de Kebalus van de Dakiërs. Tiberius Claudius Maximus heeft deelgenomen als officier aan de grote Dakenoorlogen van Trajanus in Roemenië, wat nu Roemenië is. En hij heeft in het jaar 106, toevallig of niet, de koning gevangen genomen, opgepakt en blijkbaar gedood. En hier die gemarkeerde passages in de Dakische oorlog ontving hij 2-maal onderscheidingen voor moed. Omdat hij de Kebalus gevangen had genomen en zijn hoofd naar de keizer in Ranistorium, blijkbaar het hoofdkwartier, had gebracht. Dit was de taak van de cavalerist, om de vijand op te sporen en gevangenen te nemen. En toen hij waarschijnlijk had gerealiseerd wie die gevangene is, heeft hij gewoon hem vermoord. En dan gewoon als bewijs daarvoor, voor zijn heldendaad, het hoofd naar de keizer gebracht, die ook in het veld was. En dan kreeg hij een eervol afscheid van de consul, die met de keizer in het hoofdkwartier was. En waarschijnlijk dan nog in een commando van een groot leger in de nieuwe provincie. Die naam wordt helaas niet genoemd, maar is heel erg aannemelijk dat dit maar Mesopotamië was. De nieuwe provincie die Trajanus voor een heel korte periode had toe kunnen voegen aan het Romeinse Rijk. Dus hier maakt iemand gewoon met zo'n overwinning carrière. En we zien dit ook op die grafsteen, die kleine ringetjes, weer die turquoise en de armilla. Typisch als onderscheidingen in goud. Zeker als een beloning voor zijn ontzettend grote prestatie. Tegelijkertijd zien we dezelfde scène op de zuil van Trajanus. Hier ook, Claudius Maximus, en daar ligt gewoon schuil onder een boom de koning, de Kebalus, die daar wordt opgepakt. Het laatste moment van de laatste veldslag tegen de Dakiërs, 106 na Christus. Een aantal voorbeelden voor grafstenen die een militaire soort van carrière tonen. Maar nu gaan we door, richting Jeruzalem. Vai Victis. Jeruzalem was een heel rijke en een beetje moeilijk te besturen, een heel rijke stad in Judea, provincie al een aantal decennia lang, onrustig, niet heel goed om onder controle te houden. En in het jaar 66 breekt een opstand uit. Nero, toen keizer in Rome, nog even een paar jaartjes, nee, die mag nog niet, die moeten we nog hebben, stuurt een hoogverdiende, maar niet zeer ambitieuze hoge ambtenaar als veldheer met 4 legioenen richting Judea. En dit is Flavius Vespasianus. Die kennen we allemaal als keizer daarna. Maar nu is hij gewoon de commandant van 4 legioenen en hulptroepen en hij neemt zijn zoon Titus ook mee als een soort van deputy. 66 verliezen de Romeinen de controle over Jeruzalem en het gebied daaromheen. In de tussentijd etableren de opstandelingen een soort van nieuwe regering, een staat, die nu eigen munten maakt en die het verzet organiseert tegen de Romeinen, die heel duidelijk, heel waarschijnlijk vanuit het noorden het land binnenkort gaan binnenvallen om het weer terug te veroveren. Waarom in het noorden? In Syrië, in het noorden, ligt een legioen. Daar zitten de grote troepen en die grijpen altijd in als het te onrustig wordt in Judea. Het gaat hen, de opstandeling, om de vrijheid van Jeruzalem. En het
heilige gewoon weer terug te halen van de vreemdelingen. Opstand faalt. Vespasianus heeft eigenlijk geen grote moeite om in het jaar 67, 68 het hele gebied gewoon weer te veroveren, de rebellen te verslagen. Josephus was generaal van de rebellen, het rebellenleger in het noorden, die werd gevangen gezet, meegenomen naar het hoofdkwartier, bleef dan als gevangene bij Vespasianus. En zijn eigen verhaal had zijn nek kunnen redden daardoor dat hij had geprofeteerd dat Vespasianus binnenkort keizer gaat worden. En Vespasianus vond het zo interessant om even gewoon af te wachten of dit überhaupt klopt. En hoe kan je het uitvinden? Je laat Josephus zo lang leven als je het weet. En dat is dan uiteindelijk goed gekomen. Josephus mocht dan mee en in Rome zijn verhaal opschrijven. Hier ziet u dan gewoon archeologische indicatie van die verovering. Glas, gewoon gesmolten, kapot. Muren met zoet en rook zwart gemaakt. Ingestorte winkels, hier langs het grote podium waarop toen de tempel stond. En hier ook in een woonhuis, een mozaïek, allemaal zwart, verbrand, kapot. De soldaten zelf. Nu gaan we naar de inscripties. Welke legioenen hebben we daar eigenlijk over? Welke legioenen? Voor de oorlog kreeg Vespasianus bevel over 4 legioenen, zei ik. De 15e Apollinaris, gelegerd in Wenen, Vindobona. 1 aan de Donau verder, wat nu Bulgarije is. 5e Macedonica. 1 ergens, weet wij niet precies waar die vandaan kwam. De 12e Fulminata, ergens in Armenië, dus Caucasus. Je ziet hoeveel de legioenen allemaal verspreid waren over het Romeinse Rijk. Die moesten bij elkaar komen. En die Decima Fretensis, dit is het legioen dat na de overwinning van het hele land bleef om Jeruzalem te veroveren. Jeruzalem was de enige plek die nog niet meer onder controle van de Romeinen was. En die taak kreeg Titus, de zoon van Vespasianus, terwijl Vespasianus met de andere 3 legioenen naar Italië terugging, om daar in de burgeroorlog tegen de moordenaren van Nero gewoon de macht te overnemen. Titus bleef terug met Legio Decima Fretensis. Na de oorlog gingen de 3 legioenen weer terug naar hun legercamps. Die bleven natuurlijk bestaan. Detachements bleven waarschijnlijk ook terug. En we zien dan hier in Wenen een beroemd soort van grafsteen van een officier die eerst had gediend in een hulptroepencohort van een regiment Alpini, cohors prima Alpinorum. En dan kreeg hij een officiersjob bij die 15 legioen Apollinaris. Die zegt niet dat hij in Judea was, die inscriptie is te kort, noemde het niet, maar het is heel erg waarschijnlijk dat hij gewoon dienst deed in Judea en dan weer terugkwam. En ergens in de jaren 80 is hij daar overleden en kreeg een mooi grafsteen van zijn broer. En die laat zien, en daarom is hij ook beroemd, welke soort van wapenrusting in Centurion had. Een helm, die beenbeschermers en dan een soort van mailshirt en of course natuurlijk in paard. Titus zelf, dat ging eigenlijk zonder grote problemen Jeruzalem te veroveren. De tempel was verwoest en na de samenwerking van de opstand heeft hij een grote toespraak gehouden bovenop het podium waar toen de tempel stond, die in de tussentijd was afgebrand. En hij houdt een toespraak aan de soldaten. Hij eert hen, hij prijst hen voor hun prestatie. En vervolgens plaatste hij gouden kronen op hun hoofd. Overhandigde hen gouden halskettingen, kleine gouden speren en zilveren standaarden. En promoveerde elke man naar een hogere rang. Verder kende hij uitgebreid zilveren en gouden kledingstukken en andere buit in overvloed toe. Dus dit is het moment waar je eigenlijk die soort van onderscheiding uit de handen van de keizer kreeg. En daardoor versterk je natuurlijk als keizer de banden met je militaire elite. En omgekeerd was het een heel goede
voor zo'n officier om gewoon door de keizer gehonoreerd te worden. En dan dankoffers, dat was een religieuze ceremonie, heel belangrijk. En dan heel groot, natuurlijk na dankoffers een heel groot banket. En dan mocht het legioen weer terug. Nu, één soldaat die daarbij was, die het zelf zegt, en uit de handen van imperator, veel heer in die zin, nog niet keizer, Titus in de Joodse oorlog, en dan later nog eens, 30 jaar later, van imperator Trajanus in de Takische oorlog, onderscheidingen, eretekens had gekregen, Quintus Laecius Rufus. In zijn inscriptie waarschijnlijk de basis van een statue, erestatue met het beeld van die Laecius Rufus daarop, is in Zadar in Kroatië gevonden. Dus u ziet ook weer ver weg van Judea, maar de herinnering is nog heel sterk. Hij was primus pilus, de eerste meest prominente infanterist van die legio fulminata, die 12e, ja, niet die in Jeruzalem bleef, maar in de Joodse oorlog had hij gewoon die onderscheiding gekregen. Waarschijnlijk waren er nog wat afdelingen van andere legioenen bijgebleven bij de 10e Fretensis en hij noemt dat ook. En dat is heel erg interessant, omdat dit waarschijnlijk voor hem een cruciale periode was, een cruciale moment in zijn carrière. Veel uitvoeriger zijn een aantal andere inscripties, waaronder deze. Ook hier weer de Latijnse tekst, maar geen zorg, er komt nog een vertaling aan. Die is gevonden 30 jaar later, minimum 30 jaar later, in Kilikië in Zuid-Turkije. Quintus Roscius Sextus. En dan komt weer de verschillende stappen van zijn cursus honorum, dus van zijn carrière. En hij was militair tribuun, dus hij hoorde bij het staf van de 10e legioen, Fretensis. Daar is hij. Die was met Titus teruggebleven om Jeruzalem te veroveren. Volkstribuun, dus hij ging dan weer naar huis, kreeg een nieuw ambt, politiek ambt, volkstribuun. Hij was dan ook rechter voor zaken tussen burgers en buitenlanders, specifiek soort van rechtshof die daar geïnstalleerd was. En dan kreeg hij weer een militair soort van positie, legaat van Augustus, dus een hoge stafofficier, waarschijnlijk de bevelhebber van de 5e legioen Macedonica, andere die ook bij de Joodse opstand betrokken was. Dan kreeg hij een ambt als gouverneur van een provincie, dus u ziet hem opklimmen. Ja, dus 30 jaar na de Joodse oorlog heeft hij heel goed kunnen inzetten om zijn eigen carrière op te bouwen. Provinciegouverneur, dan weer terug naar het leger, 10 Fretensis, en dan weer in Judea zelf, gouverneur van de provincia, die nu een legioen had, zelf, en dat was die 10e, dus die had hij mogen overnemen, Roscius Sextus, en dan ging hij weer terug naar Rome, commissaris van de weg van Trajanus, die Via Traiana, die loopt in Jordanië, dus ten oosten van Jeruzalem, Israël, loopt die langs op het plateau. Was ontzettend belangrijk, strategisch als legerroute tussen de Rode Zee en Mesopotamië. Daarvoor was hij verantwoordelijk om die in stand te houden. En dan kreeg hij nog een gouverneurschap van Neder-Moesia, en dat is in Bulgarije. Dus je ziet hoe die mensen heen en weer worden gestuurd. Dit was heel erg typisch voor zo'n soort carrière. Het was ook heel erg typisch om heen en weer te gaan tussen militaire en wat wij als civiele ambtenposities beschouwen. Er was geen groot verschil. Ja? Ook al die schrijvers die wij kennen, die historici, die staatszitters en zo, die hadden allemaal militaire en civiele ambten te voorzien. Deze meneer, tenminste de grafsteen van Lucius Pelatius Keller, kwam ik in Aquileia tegen, toevallig, in een museum, in het lapidarium van een fantastisch museum. En ik dacht, die is niet lang, dan gaan we even kijken wat er staat. En dan, hoeps, kijk eens. Bello Judaico Donis Donatum. En dan gaan ze, Doni Donata gaan nu beginnen. Corona Aurea, Abdivo Tito Tulit. Dus in de Joodse oorlog had hij onderscheidingen ontvangen. Corona Aurea, dus die gouden krans.
ab divo Tito. Van de in de tussentijd vergoddelijkte, dus overleden Titus. Enzovoort. Weer een heel erg lange inscriptie met een eigen soort van unieke leefbericht, biografie. Hij was eigenlijk al met pensioen na 43 dienstjaren. En dan werd hij teruggeroepen, gereactiveerd zou je bijna kunnen zeggen, om in de Joodse oorlog te dienen. Maar de eerste job die hij had was, hij was army doctor. Dat is een typisch militair woord, army doctor, dat is een wapentrainer. Dus hij was verantwoordelijk om recruten te trainen in hoe ze de wapens moeten gebruiken. Ja, dus de Romeinen hebben waarschijnlijk hun legioenen opgevuld om die mee te nemen naar Judea en die recruten had hij moeten trainen. Weer die 15e legioen Apollinaris, die later in Wenen was gestationeerd, of van tevoren ook al. Die grafsteen in Aquileia, dus in Noord-Italië, door Oost-Italië gevonden. En voor zijn diensten kreeg hij dan van imperator Domitianus, die had eigenlijk in de oorlog helemaal niets te maken. Domitianus, de kleinste zoon van Vespasianus, die was in Rome gebleven. Was heel erg gevaarlijk voor hem geweest. Hij had niet deelgenomen aan de oorlog zelf, maar werd dan later als opvolger van Titus wel keizer en hij had hem gewoon aan die Lucius Pelatius 300.000 sesterzen gegeven. Een heel groot vermogen voor zijn algemene verdiensten en dat schrijft hij dan ook op die inscriptie, die niemand anders voor hem uit deze dienst ontving. Dus hij is ontzettend trots op dat hij uit de handen van de keizer zoveel geld had ontvangen. Ook, en nu komt het specifiek over de Joodse oorlog, geschenken in de Joodse oorlog. En die gouden kroon, die corona aurea, van de goddelijke Titus. Dus eigenlijk kijkt hij dan terug, hij heeft al iets gekregen voordat Domitianus hem die 300.000 sesterzen had gegeven, kreeg hij ook al als een eerste stap van die carrière uit de handen van Titus, die in de tussentijd overleden is, die gouden kroon. En dan weer opgezet door een waarschijnlijk familielid, zoon of broer. En dan wordt ook nog beschreven hoe groot de pand is, waarop die grafsteen was neergezet. Naar achteruit zo'n zoveel voeten lang en daarvoor zo'n zoveel voeten. Dus precies beschreven hoeveel land gewoon bij die Pelatius hoort, die niet door iemand anders mag gebruikt worden. Ook een beetje typisch. Interessant, iemand teruggeroepen uit pensioen, krijgt een nieuwe job, doet die blijkbaar goed en wordt daarvoor beloond en laat dit ook zien, maakt dit duidelijk. Nu komt een beetje de grande finale. Je ziet die inscriptie is ontzettend lang, ook daar heb ik gelukkig een vertaling. Het is geen grafinscriptie, maar weer zo'n databasis voor een beeld van die Gaius Velius Salvus. En die is gevonden in Libanon, in Baalbek, een groot Zeus heiligdom. En hier is die vertaling, ontzettend lang. Je ziet ook heel veel militaire eenheden worden hier genoemd. Waaronder weer legioenen die wij kennen, ook uit de Joodse oorlog, die duodecima fulminata. Hij had nog een job in Afrika. Hij was bevelhebber van een leger dat samengevoegd was uit een aantal eenheden, waarschijnlijk heel spontaan vanwege noodzaak in Mauritanië, dat is Marokko. Hier is het enige keer dat heel kort wordt ingegaan op de inheemse bevolking, die eigenlijk te lijden had onder het Romeinse leger. Het is ook heel opvallend dat die eigenlijk nergens genoemd worden. Hier wel, heel kort, om de nazi's te onderdrukken die in Mauritanië wonen. Die zijn in opstand gegaan. Die worden heel kort genoemd, maar niet omdat ze het zo erg hadden, maar omdat ze eigenlijk een soort van gelegenheid hadden geboden aan die Velius Rufus om te presteren als soldaat.
En dan weer de Joodse oorlog. Door Vespasianus en imperator Titus beloningen gekregen. Muurkroon, halsringen, valerij, armringen. En als verre beloning 1 muurkroon, 2 spelen, 2 banieren. Dus het wordt helemaal opgezond. Heel belangrijk. En dan gaat het door. De Joodse oorlog is voorbij. 70 na Christus. De soldaten worden gewoon weer verdeeld. En dan krijgt men weer een nieuwe job. Er is nog een oorlog langs de Rijngrens. De Donaugrens, de Donau, niet de Rijngrens, tegen de Marcomannen. De Quadi en Sarmati. Dat is in de buurt van Wenen, Carnuntum. Ook weer het Rijk van Decebalus, net zoals bij Maximus, die wij in Griekenland tegengekomen zijn. Dat dient hij ook onder Trajanus. Dan krijgt hij ook weer 1 kroon van alle 2 spelen en 2 banieren. Hij heeft misschien de hele kasthuis vol met die soort van militaire onderscheidingen. En nu begint het eigenlijk door te starten, na die oorlog. Procurator wordt hij van de keizer benoemd in de Pannonische en Dalmatische provincies, dus de hoogste financiële inspector van die hele regio, een aantal provincies samengevat. De hoogste strafautoriteit in Raetia, dat is een beetje overeen met Bayern, dus dat is eigenlijk mijn home province als je het wilt. De hoogste strafautoriteit, dus hij kan ook makkelijk wisselen tussen financiële administrator en juridicus. Dat kan allemaal heel prima, omdat hij zo ook opgevoed en opgeleid is, voordat hij de dienst van het leger trad. Wordt dan naar Partje gestuurd, naar de vijanden in het oosten, de overkant van de Eufrat, Partjes, de aardsvijanden, om waarschijnlijk op een diplomatieke missie, om daar een dreigende oorlog te voorkomen. Dus een heel erg cruciaal soort van functie. Heeft dan Kallinikos en Epiphanes, de zonen van de koning van Partje, Antiochus, met een grote groep van andere mannen teruggevoerd naar de keizer. Het is heel erg interessant wat daarachter zit. Daar is nog wat onderzoek nodig. Een diplomatieke missie om belangrijke figuren van de Partjes of de Armeniërs of een van die regio's, koningen, gewoon naar de keizer te voeren die aansprakelijk waren voor eerbetoon. Hebben ze die eerbetoon niet laten zien? Hebben ze dit verzuimd? Kregen ze nu een tweede kans voor de keizer zelf? Dus ze moesten gewoon daar rapporteren en Velius Rufus was die hen daar had moeten begeleiden. Daarvoor zorgen dat ze überhaupt meekomen. En daar heeft eigenlijk de vriend, Marcus Alfius Fabio Olympiacus, de adelaardrager, ook een officier en veteraan van die 15e legioen die in Wenen was gelegerd, dit monument opgericht, let op, in Libanon. Van Wenen naar Libanon. Goed. Onlangs, en daarmee ga ik dan langzaam afsluiten, zijn 2 helaas heel erg gefragmenteerde grafinscripties van 2 civilisten gevonden in Carnuntum in Oostenrijk, aan de Donaugrens. Maar die 2 civilisten, die kwamen ook uit Judea. Domo Judea, Judei. Dit is het ene. Wat precies ze nu deden in Judea, zeggen ze niet, of misschien zeiden ze dat, maar we hebben het niet op de inscriptie. Het is duidelijk geen militaire carrière. Waren civilisten, handelaren misschien, die met het leger naar Judea gingen, daar bleven. Maar de grafinscripties zijn naar Oostenrijk teruggevonden. Ik denk niet dat ze daar naartoe zijn gegaan om te skiën. Wat deden ze daar? Kwamen ze daar oorspronkelijk vandaan? Zijn ze dan naar Judea gegaan en dan weer terug? Om daar gewoon begraven te worden? Zou kunnen. De namen zijn helemaal Romeins, maar dat sluit niet uit dat ze misschien een Keltische voorgeschiedenis hebben in de buurt van Carnuntum, kunnen we allemaal niet zeggen. Heel erg interessant, Domo Judei. En die is nog gefragmenteerder, grafsteen van de familia Mulvii, ook Romeinse namen eigenlijk. En hier staat ook Domo Judaius. En hier heb je nu inderdaad tenminste een stukje van het Latijnse woord negotiator. En dat is een handelaar.
een agent die gewoon daarvoor zorgt dat producten van de ene plek naar de andere komen. Die zijn heel erg belangrijk. Als je naar het RMO gaat en inscripties bekijkt van onze Negalenia, dan zie je ook dat die vaak door negationes gesticht zijn. Hier hebben wij een familie van handelaren, zakenmannen, die is hier begraven. Ook weer iemand uit Judea teruggekomen in een kanon toen begraven. Heel rare verhalen, dus mobiliteit was niet alleen maar beperkt op de soldaten, de hoge echelons van het Romeinse leger, maar ook op zakenmannen. Ja, laten we even samenvatten. Er zijn een aantal interessante conclusies die je daaruit kan trekken, heel voorlopig. Je ziet een nauwe verwevenheid tussen militaire en civiele carrières. Er is eigenlijk geen scheidingslijn tussen die twee verschillende gebieden. Soldaten, hoge soldaten die uit de elitefamilies komen, of de wat lagere elite, de senatoriale, de pretoriale elite enzovoort, die kunnen alles eigenlijk. Je ziet ook een heel hecht band tussen de opperbevelhebber, keizer of een andere imperator met naam van de keizer, tussen hem en zijn hoge officiers. Heel erg belangrijk voor het functioneren van het Romeinse Rijk en ook voor het functioneren van macht en heerschappij überhaupt. Je ziet dat ze geen attitude hadden, geen negatieve soort van attitude tegen de bevolking in Judea. Dus die oorlog was niet gevochten tegen Joden per se, omdat ze Joden waren. Die werd gevochten tegen rebellen. En dan zie je eigenlijk de professionals, de hoge officiers, en ze gedragen zich ook als professionals. Die oorlog, hoe erg die was voor de lokale bevolking, was voor die officiers een soort van doorgangsstation. Daar had je moeten presteren. Als het voorbij was, ging je iets anders doen. In dienst van het leger. Het is een rare soort van omgaan met macht. Omgaan met verwoesting die je toevoegt aan anderen. Maar ja, dat is wat wij uit die 4, 5 inscripties kunnen halen. Ik dank voor uw aandacht en ik zie uit naar vragen. Ik weet nu niet of ja, ik kan het zelf modereren. Ja, dankjewel. Zijn er vragen, opmerkingen? Oh, sorry, yes, Filip. Je nummer van inscripties is te klein, maar we hebben bijna geen beelden. Ja. Maar wij hebben geen schilderij van de Joden als barbaren. Ja. En geen negatieve woorden, maar de sample is klein. Ja. Wat denk je? Ik denk dat ze, ja, hoe had je een Joodse rebel kunnen afbeelden? Waarschijnlijk niet anders dan een andere rebel ook. Dus we hebben die op munten. Er zijn Joodse, Judea Capta. Daar zie je die geboeid, de armen tegen de rug. Je ziet een vrouw zitten die aan het, hele is. Typisch ook. Ze werden ook andere volken afgebeeld. Het gaat heel erg naar die stereotypen van onbewonnen barbaar. Het gaat niet, er is geen stereotype in de oude wereld. Dus absoluut, ik ken er geen stereotype hoe je Joden afbeeldt. Die afbeeldingen die zo stereotyp Joods eruit zien, die komen ook, zover ik het weet, uit de middeleeuwen. Ik ken geen beeld van antieke Joden die Joods eruit zien, zoals wij dat zouden interpreteren. Dus barbaren? Ja, rebellen. Rebellen die nu een straf hebben gekregen. Ja. Goed. Dan gaan we door. Ja, goed. Christoph Pieper. Ik weet niet of ik Christoph specifiek moet introduceren. Oh, hij zit er op.
Christoph, nou, het is heel erg leuk dat je onze eerste stadscollege nu afsluit met iets wat je heel zeker heel dicht bij het hart ligt. En dat is Pieper, correct uitspreken en Catalina. En de redenvoering, de retorica, ik ben heel erg benieuwd naar je verhaal en dank voor je komst. Dankjewel, Jurgen, en heel veel dank aan iedereen dat jullie zoveel zitvlees hebben om hier te blijven zitten op deze kerkbank om ook dit verhaal nog te willen beluisteren. Dat weet ik zeer te waarderen. En ik ben blij dat we op deze actiedag, de protestdag tegen de bezuinigingen, tegen het hoger onderwijs ook een beetje Latijnse literatuur hierbij krijgen. Ik ga inderdaad het vandaag hebben over misschien wel de beroemdste speech vandaag uit de hele Romeinse wereld. Tenminste één van de beroemdste speeches. De eerste redenvoering die Cicero heeft gehouden tegen Catilina. En ik wil specifiek vandaag een beetje kijken in hoeverre hij daar een retorisch trucje toepast. Hij past heel veel retorische trucjes in deze speech toe. Wat men misschien de retorica van geen alternatief zou kunnen noemen. En dat is een retorica die, dat gevoel heb ik tenminste op dit moment in de politieke debatten, overal ook wel steeds verder terugkomt. We hebben eigenlijk geen alternatief voor hulp aan de Oekraïne te geven. We hebben geen alternatief voor meer geld naar het leger toe te geven. We hebben geen alternatief enzovoort enzovoort. En zodra je eigenlijk een alternatief voorstelt, wordt je vrij snel buiten het normale politieke discours gezet. Nou, wij zullen eigenlijk zien dat Cicero een heel vergelijkbare strategie ook toepast. En ik ben blij dat ik dat hier mag doen, ook daarom dat ik eigenlijk, als we vandaag niet in staking waren geweest, precies op dit moment een college over deze speech had mogen beginnen voor studenten die de minor retorica bij ons volgen. En daar geef ik op dit moment een vak over retorica en politiek. En daar had ik dan eigenlijk gekeken hoe Cicero bepaalde grote maatschappelijke thema's voor zichzelf claimt en daarmee eigenlijk ook zich toe-eigent. Nou, eentje daarvan is misschien ook wel dat wat we vandaag gaan bekijken. Maar eerst even een beetje over wie was deze Cicero. Veel van u zullen hem kennen, maar toch even ter introductie. We zien hier een borstbeeld van hem, een keizertijdelijk borstbeeld, dus dat 100 jaar na de dood van Cicero waarschijnlijk is gemaakt in marmer, staat vandaag in de Italiaanse musea in Rome. En vergelijkbare bustes van Cicero vinden we in meerdere musea. En dit beeld gaat waarschijnlijk terug op een beeld wat in de Republiek ook al gemaakt werd. Dus waarschijnlijk kort nadat Cicero zijn hoogste politieke ambt in de carrière-ladder had bereikt, namelijk zijn consulaat. En dat is precies het jaar waar we het vandaag ook over zullen hebben. Dus zo ongeveer zou hij kunnen hebben uitgezien op het moment dat hij zijn speeches tegen Catilina heeft gehouden. Wie was deze Cicero? Hij was in eerste instantie belangrijk te benoemen iemand die in de Romeinse politiek binnenkwam zonder politieke voorouders. Dus hij had niet al een hele bagage van vaders, voorvaders, die eveneens in de Senaat waren geweest, in het Romeinse parlement, die eveneens consuls waren geweest, dus het hoogste politieke ambt hadden beklommen. Hij moest het allemaal zelf doen en daar was hij heel erg trots op dat hij dat had bereikt. Hij had dat met name bereikt door als bijzonder goede procesredenaar op te treden. Hij werd vrij snel tot de belangrijkste advocaat van Rome. Hij werd bij grote processen aangeroepen omdat zijn welsprekendheid zo fulminant was dat hij ook moeilijke dingen en moeilijke processen toch wist naar het goede te keren. En welsprekendheid was een behoorlijk belangrijk middel om politieke carrière te kunnen maken. Want het was niet alleen een middel om bekend te worden, met name grote juridische processen vonden buitenluchts in Rome, midden op het Forum Romanum, dus midden op het centrale marktplein plaats. En iedereen die langs ging kon blijven staan en kijken. Dus als je een harde stem had, en daar oefenden deze antieke redenaars op, dan konden die makkelijk honderden, misschien zelfs duizenden mensen daarmee bereiken. Dus je kon heel veel bekendheid verwerven als iemand die nieuw in Rome was. En je kon bovendien politieke vrienden maken als je belangrijke mensen ging verdedigen. Die bleven dan dankbaar en brachten al hun vriendenkringen weer met. En die zouden dan bij een politieke verkiezing misschien meer of minder gedwongen zijn op jou te stemmen.
Dus op deze manier kwam Cicero vrij snel in zijn carrière-ladder omhoog. Hij werd al die 4 ambten die in Rome eigenlijk zo de traditionele ambtenloopbaan was, altijd op het eerst mogelijke moment dat je die kon bereiken. Er waren minimumleeftijden ingesteld in Rome waarop dat eigenlijk kon. En Cicero bereikte al deze ambten op het allereerste mogelijke jaar. Dus er werd quaestor, waar hij dan in Lilybaeum in Sicilië was gestationeerd. Er werd aediles, er werd praetor, en uiteindelijk in 63 voor Christus met 43 jaar consul van Rome, dus een van de 2 hoogste representanten van de stad. En in dit jaar van zijn consulschap had het in eerste instantie met heel veel dagelijkse dingen te maken en dan op een bepaald moment gebeurde iets wat tot de dag van vandaag toch wel altijd aan zijn consulaat enorm gekoppeld is, namelijk de samenzwering van Catilina. Een samenzwering, of zouden we misschien eerder moeten zeggen een revolutie. Cicero wil het heel erg negatief doen framen en heel veel wat daarna is geschreven is altijd zeer schatplichtig aan Cicero. Je zou ook kunnen zeggen een sociaal-revolutionaire beweging van een groep senatoren die een reactie is op problemen die aan meerdere generaties spelen, zou je kunnen zeggen. Er is al sinds de 2e eeuw voor Christus discussie in Rome daarover dat het land dat publieke land oneerlijk verdeeld is, dat dat in veel te grote mate in handen is van rijke senatoren en in veel te minder mate bij het volk terechtkomt. Dus het volk wil meer van deze landen en wil sowieso heel meer rechten, zou je kunnen zeggen, wil iets meer van de taart die te verdelen is afkrijgen. En de Senaat houdt dat vaak tegen, soms ook met geweld. Bijvoorbeeld worden sommige van die mensen die dat te hard opperen, dan op openbare straat vermoord. Een tweede punt waarop je kunt zien dat er dingen spelen, is dat Rome ondertussen een stad geworden is die aan haar eigen succes ook wel een beetje leidt. Rome is ondertussen de heerser van het Middellandse zeegebied geworden en heel veel Romeinen hebben daar, Jurgen heeft het net in zijn val, op een later tijdmoment ook aangetoond met militaire middelen natuurlijk al deze overwinningen geboekt. En militaire middelen waren altijd het hoogst mogelijke wat je aan eer kon bereiken. Dan kreeg je in het beste geval een triomftocht en een ontzettend duur spectaculaire binnenkomst in de stad. En dat werd dan ook altijd vereeuwigd in inscripties en in andere publieke monumenten. Dat was de hoogste mogelijke beloning die je kon krijgen. En er ontstond vanaf de 2e, zeker in de 1e eeuw voor Christus, een soort van wedstrijd tussen belangrijke Romeinen. Ik wil een nog grotere triomftocht. Oh, ik wil er 2, ik wil er zelfs 3, ik wil er misschien zelfs 5 krijgen. Dus er werd een soort van competitie aangestrengd tussen deze belangrijke politici om steeds hoger in te zetten op beloningen en andere dingen. En ten derde was de maatschappij al een beetje ontwricht door een burgeroorlog die 20 jaar eerder al had gespeeld in Rome tussen 2 van dit soort, zou je kunnen zeggen, leger-aanvoerders die niet meer door één deur konden, Marius en Sulla. Deze burgeroorlog had ertoe geleid dat heel veel, met name ook van de upper class, gedood werden. Onderzoek heeft aangewezen dat eigenlijk ongelooflijk veel van die mensen die in de Senaat zaten, uit die generatie dan eigenlijk uitgemoord werden tijdens die burgeroorlog. Wat betekent dat ook een soort van continuatieprobleem in Rome was. Er moesten heel veel mensen bij de Senaat nieuw erbij. En een soort van geheugen van de Senaat was eigenlijk weggebroken. En daarmee ook heel veel afspraken die heel veel eeuwen goed hadden gefunctioneerd, moesten opnieuw uitgevonden worden. Dus er was in heel veel opzichten wel zo'n beetje een revolutionaire, of tenminste een problematische, een crisisstemming in de buurt. En deze crisisstemming heeft misschien ook daartoe geleid dat Catilina blijkbaar best veel aanhang vond. Dus hij best veel succes had in de maatschappij voor al zijn pogingen om deze samenzwering revolutie te doen. Cicero gaat daartegen aan. Cicero probeert met alle krachten dat tegen te houden. Hij onderdrukt deze samenzwering uiteindelijk met name door zijn speeches. 4 speeches die hij houdt. In deze speeches zorgt hij dan daarvoor dat Catilina Rome verlaat. Dat andere samenzweerders in Rome opgepakt en gedood worden. En uiteindelijk dan na het consulaat van Cicero wordt ook nog Catilina gedood in een open veldslag in Noord-Italië.
Die speeches zijn aan het eind van dat jaar gehouden, 2 in november, eentje in de Senaat, en daar gaan we straks iets uitgebreider op kijken, een directe aanval op Catilina die zelf ook aanwezig is, met het resultaat dat Catilina de stad ontvlucht. Een tweede speech de dag daarna waar Cicero het volk uitlegt over wat er aan de hand is. Een derde speech 1 maand later, waar Cicero ondertussen schriftelijk bewijs van die samenswering had gekregen, want daarvoor was het alleen maar vermoedens of geruchten of mondelinge berichten. Op die basis van deze schriftelijke bewijzen, maar ook namenlijsten, worden dan mensen opgepakt en gearresteerd. En dat legt hij eerst aan het volk en dan ook nog aan de Senaat uit. Die eerste redevoering is de beroemdste van deze. En ze is zo beroemd dat ze ook afgebeeld is in schilderkunst. Hier een beroemde schilderij die vandaag in het Italiaanse parlement hangt, in de Palazzo Madama in Rome, van Cesare Maccari, eind 18e eeuw. Heel erg historiserende schilderij, maar het is vooral een heel erg Ciceroniaanse schilderij. Dit is precies zoals Cicero het ons wil doen geloven dat de zaken zijn gegaan. U ziet aan de linkerkant Cicero staan, direct naast het heilige vuur, dus gesteund door de goden en alle autoriteiten die Rome heeft, in de Senaat oreren. Handen naar boven. En je ziet dat zijn hoofd helemaal omgeven is, zijn lichaam helemaal omgeven is van de groep senatoren in dat schilderij, die allemaal een corona vormen, dankbaar naar hem luisteren, opletten naar hem luisteren, hem steunen. Aan de overkant, helemaal rechts, zit iemand volledig los van elk menselijk contact. Niemand die in de soort, door die schildertechniek met hem in aanraking komt, hoofd naar beneden, handen op de knieën. Dat is Catilina, de tegenstander. Dus die is helemaal alleen, terwijl Cicero de hele Senaat naar zijn kant heeft weten te winnen en dus de dingen zo uitbeeldt als hij dat graag wil. Catilina, jij bent alleen en wij staan als collectief aan de andere kant. De werkelijkheid was waarschijnlijk toch een beetje anders. Cicero had best wel wat problemen op te lossen in deze speech. Ten eerste heb ik al gezegd, hij heeft nog niet echt bewijs in handen gehad dat Catilina iets had misdaan. Hij had spionnen aangesteld die dan van nachtelijke bijeenkomsten bericht hebben gebracht. Er was een poging gedaan om Cicero inderdaad te vermoorden in zijn eigen huis. Maar er was nog niets op papier. Het was gewoon eigenlijk nog juridisch, zou je kunnen zeggen, had Cicero nog geen poot om op te staan. Maar toch dacht hij dat hij nu naar het publiek moest stappen, zeker nadat er dus een poging was geweest door moordenaars in zijn eigen huis in te komen en toen te vermoorden, dat hij dus het publiek moest aanroepen. Ten tweede wist hij nog niet, dus omdat er nog geen bewijzen waren, wist hij ook niet zo goed hoeveel mensen eigenlijk aan de kant van Catilina stonden. Hij had nog geen namenlijsten. Catilina was op zich iemand die goede familiaire contacten had, ook een senator, iemand met een achterban. Dus het had best zo kunnen zijn dat een heel grote groep van senatoren sympathieën voor Catilina had en misschien zelfs ook vanwege vriendschapsverhoudingen een grotere sympathie met Catilina dan met deze nieuwe man Cicero, die nog niet zo lang in de Senaat was, maar lang niet iedereen blij was geweest dat die nu per se op zo'n jonge leeftijd consul had moeten worden. Dus dat achteraf bleek dat allemaal heel logisch, maar dat was het absoluut niet, dat Cicero dat zou moeten worden. Dus het is niet zo dat Cicero van tevoren wist, wij staan allemaal, iedereen staat aan mijn kant en Catilina staat als enige aan de overkant. Hoe gaat Cicero het aanpakken? Nou, sowieso met een heel beroemd begin. Dit begin moet dan natuurlijk ook even geciteerd worden. Meteen in de aanval, geen woord van beste collega-senatoren, hartelijk fijn dat ik hier mag spreken. Niks van een captatio benevolentia, waarin even geprobeerd wordt de welwillendheid van het publiek op te roepen. Niks van een soort van inleiding waar de zaak überhaupt zou moeten gaan, wat volgens de regels van de retorica had gemoeten. Nee, hij gaat meteen met de vuist op de neus van Catilina zitten. Hoe lang nog, Catilina, wil je ons geduld misbruiken? Quousque tandem apotere, Catilina, patientia nostra, de beroemdste leus waarschijnlijk uit Cicero's hele oeuvre. Hoe lang zal je krankzinnigheid ons nog voor de gek houden? Hoe ver zul je met je teugelloze brutaliteit nog opschepperig gedragen?
Is het waar, raakt de nachtelijke bewaking van de Palatijn hier niet, noch de bewakers van de stad, noch de angst van het volk, noch het samenstromen van alle goede burgers, noch deze voor de vergadering tot aan de tanden bewapende tempel, noch de bange gezichten van al deze mensen hier. Voel je niet dat je plannen al bekend zijn? Zie je niet dat je samenzwering al van alle kanten vastloopt, doordat deze aanwezigen hier van afweten wat jij in de vorige, wat je in de afgelopen nacht gedaan hebt, waar je geweest bent, wie je bijeengeroepen hebt, welk plan je gesmeed hebt, wie van ons denk je weet dat niet? O tempora, o mores, o wat zijn dat voor tijden en wat voor zeden. Een vuurwerk aan retorische vragen, prachtig georchestreerd, met drieslagen en schijnbare drieslagen. Dat is een echt feest voor mensen die retorische analyses op willen loslaten. Maar het is natuurlijk echt een spectaculair begin waarin met name één ding meteen duidelijk moet worden. Hier is iemand niet bang. En dat is inderdaad een van de dingen die je positief over Cicero absoluut mag zeggen. Als hij in moeilijke situaties was, heeft hij zich niet bang gedragen, maar is inderdaad met volle borst tegen de tegenstander gaan staan. En hier wordt heel erg duidelijk vanaf het begin gemaakt, wij staan tegen jou. Wij, de Catilina, dat is jij, en daartegen staan wij, ons geduld. En daartegen staat het volk. Al deze mensen hier, deze aanwezigen hier, allemaal. Wie van ons, denk je, weet niet wat je gedaan hebt? Deze eenheid die we in die schilderij van Macari hebben gezien, wordt meteen aan het begin overduidelijk geschetst. Catilina kan geen kant op. En deze eenheid die Cicero hier vanaf het begin smeet, die ensceneert die eigenlijk door de hele speech steeds meer door en probeert die steeds verder toe te lichten. Catilina is alleen. Kort geleden kwam je in de Senaat, wie uit de hele menigte, uit al je vele vrienden en intimi begroette je? Niemand. Als niemand anders zo'n behandeling heeft ondergaan in de herinnering van de mens, wacht je dan op een veroordeling die hardop wordt uitgesproken? Hoewel je bent veroordeeld door de vijandige vonnis van het stilzwijgen van de medesenatoren die dus niet hallo hebben gezegd toen je binnenkwam. Dus meteen weer wij allemaal tegen jou. Cicero maakt zichzelf tot diegene die voor iedereen kan spreken. Dat hebben we nu ondertussen ook door. Hij spreekt voor iedereen, maar dat zegt hij ook echt expliciet. Hij weet zo goed wat al die andere senatoren willen, dat hij hun gedachten kan lezen en uit kan spreken wat zij zelf helemaal niet zeggen. Namelijk bijvoorbeeld zwijgen. Zwijgen is in eerste instantie neutraal. U kunt zwijgen, u kunt nu straks zwijgen omdat u dit verschrikkelijk vindt, of u kunt zwijgen omdat u dacht, nou, ik heb eigenlijk geen vraag meer, was overtuigend. Ik weet dat dan niet. Maar Cicero weet het, wat de senatoren denken. Als ik dezelfde woorden tot andere senatoren had gesproken, dus woorden die direct tegen je gericht zijn, zou de Senaat volledig gerechtvaardigd zijn geweest om op dit moment met geweld de hand aan mij te slaan, hoewel ik consul ben en op het terrein van deze tempel. Dus had Cicero tegen iemand anders in de zaal zo brutaal gesproken, hadden ze geprotesteerd, heel sterk. En dat gebeurt niet. In jouw geval echter, Catilina, betekent hun inactiviteit dat ze mijn gedrag goedkeuren, hun berusting is een beslissing en hun stilzwijgen is applaus. Beroemde formulering komt takend klamat. Zwijgen wordt geschreeuw van toestemming verklaard door Cicero, die dus het zwijgen in de hoofden van de senatoren kan horen en uit kan spreken. De eensgezindheid wordt gemaakt. Ze is er absoluut niet. Zelfs het vaderland wordt op een bepaald moment ten tonele geführt en spreekt dan Catilina toe in de stem van Cicero uiteraard. Dus Cicero wordt ook de vertegenwoordiger van niet alleen de senatoren, maar echt van geheel Rome. En die zegt dan nog ook dat Catilina weg moet gaan. Ga dan bevrijd me van deze angst, want dit is allemaal ondraaglijk wat hier gaat gebeuren. En aan het eind zijn het zelfs de goden die aan Cicero's kant staan. Aan het eind wordt met een futurum dat eigenlijk toch niet alleen maar een aansporing is aan de goden, maar eigenlijk al weet dat deze aansporing ook vervuld zal worden, gezegd dat Jupiter
Catilina zou straffen, omdat Cicero dat zo wil. U, Jupiter, die Romulus met dezelfde auspiciën als deze stad heeft gesticht, die wij terecht de ondersteuner van deze stad en dit rijk noemen, zult hem en zijn bondgenoten weghouden van uw tempel en die van de andere goden, van de huizen en de muren van de stad, van de levens en fortuinen van al haar burgers. En deze mannen, die vijanden van zijn loyale burgers, publieke vijanden van hun geboorteland, plunderaars van Italië, mannen die verenigd zijn in een kwaadachtige alliantie, een gezelschap van misdaad, deze mannen, levend of dood, zult u vernietigen met eeuwige straf. En daar wordt het woord mactabis genoemd in het Latijn, wat echt afslachten aan een altaar betekent. Dus echt alsof ze voor Jupiter als een offer gebracht kunnen worden om de stad weer rustig te stellen. Duidelijker kun je het niet maken. Dat is het wat Macari ons in dat schilderij toont en wat eigenlijk al die mensen altijd in hun hoofd hebben, maar dat is gemaakt door Cicero. En nu kom ik dan eindelijk op het punt van welk alternatief was er geweest. Nou, in eerste instantie schijnt er nu al niet meer heel veel alternatief mogelijk te zijn. Als iedereen vindt wat Cicero vindt, ja, dan is er sowieso geen debat meer nodig, zou je kunnen zeggen, want elk stilzwijgen is sowieso al genoeg het debat geweest. Maar Cicero maakt dat niet alternatieven hebben nog duidelijker. Hij zegt dat het al veel te lang geduld is gepleegd met Catilina in het openbaar. De Senaat weet het allemaal wat je hebt gedaan. De consul, dus ik zie het. En toch, hij leeft nog. Leeft, zegt hij. Hij leeft niet alleen, maar hij woont de Senaat bij, neemt deel aan onze debatten, pikt ons er allemaal één voor één uit en markeert ons met zijn blik voor de dood. Wij, dappere kerels, heel ironisch dappere kerels die we zijn, denken echter dat we onze plicht jegens de republiek doen, als we zijn razernij en zijn koude staal maar vermijden. Ja, Catilina had al lang naar de dood moeten worden geleid op bevel van een god. Nou, heel veel ruimte voor debat is hier niet. Het enige wat je nog kunt doen is deze man vermoorden. En wat uiteindelijk Cicero hem dan zou voorstellen, ga toch vrijwillig in ballingschap, is dan echt een genadeact van vriendschappelijkheid, van advies in plaats van deze doodstraf. Het vaderland, dat we al eerder hebben gezien dat het Catilina's acties heel erg afkeurt, mag nog een tweede keer in de speech spreken, deze keer direct tegen Cicero, en het moedigt Cicero dan aan mogelijk streng en hardhandig op te treden. Als mijn land, zegt Cicero hier, dus Italië, Rome, dat veel meer voor mij betekent dan mijn eigen leven. Als heel Italië, als het hele gemene beest dit tegen mij zou zeggen, wat doe je, Marcus Tullius Cicero? Ga je deze man die je zoals je hebt ontdekt een publieke vijand is, laten ketenen? Ga je niet bevelen dat hij in ketenen wordt gelegd, de executie wordt afgevoerd en de hoogste straf krijgt? Wat houd je in hemelsnaam tegen? Stel je het voor dat u eens in de nacht wordt bezocht, persoonlijk door Nederland, en gevraagd wordt, waarom heb je dat niet voor mij gedaan? Heel veel mogelijke opties heb je dan niet meer om dat niet te doen. Cicero's uiteindelijke conclusie is dan ook duidelijk. Toch geloof ik dat, als Catilina maar nu alleen maar gedood zou worden, deze epidemie in de stad voor een korte tijd in bedwang gehouden kan worden. Dus doden van Catilina is eigenlijk, nou ja, sowieso de optie. Want het gaat om ziektes, het gaat om pestilentie. Hier heb ik het met epidemie vertaald, het is pestis in het Latijn. Dat je die dan wel in bedwang kunt houden, maar dan heb je het misschien toch niet opgelost, want er zijn nog andere aanhangers in de stad. Als hij zichzelf echter verbant en volgelingen met zich meeneemt en de andere verschoppelingen die hij uit alle hoeken heeft verzameld, op één plek verzameld heeft, dan zal niet alleen deze epidemie, die nu zo groot is geworden in de stad, uitgeroeid en vernietigd worden, maar daarmee zal op de wortel en het zaad van al onze kwalen volledig vernietigd worden. Het is een mooi citaat, omdat we ons nog heel goed herinneren hoe in de tijd van de echte epidemie die we hebben meegemaakt eigenlijk ook dezelfde
retorica van er is geen alternatief mogelijk toegepast werd. Als het om ziektes gaat die je moet bestrijden, dan is de enige manier die je hebt, bestrijd de ziektes. Je wilt niet toelaten dat het hele volk opeens ziek wordt en daaronder gaat lijden. Dit is precies de retorica die Cicero hier ook metaforisch natuurlijk toepast op deze tegenstander, op Catilina. Hij moet op eenzelfde manier als het coronavirus uitgeroeid worden en daarvoor moet je alle maatregelen treffen die dat mogelijk maken, zonder discussie. Wat we hier zien is heel erg duidelijk een retorica in crisistijden. Dat is overduidelijk. Het is ook een crisistijd, ik wil dat niet klein praten. De vraag hoe gevaarlijk Catilina daadwerkelijk voor Rome is geweest, er zitten misschien andere hier in de zaal die daar nog betere meningen over kunnen hebben. Maar men kende al wat wisten op dat wat Cicero geloofde, dat echt als Catilina maar een paar maanden langer had in Rome zijn politieke carrière had kunnen doorzetten, dat dan Rome in vuur en vlam was opgegaan en dat de hele staat gevallen was, dat is toch waarschijnlijk, dat is eerder onwaarschijnlijk. Het is toch heel erg te groot gedacht. Maar het is een tijd van crisis en het is sowieso al een gevoelde tijd van crisis voor de Romeinen al sinds een enkele generaties en zeker in de laatste generatie is dit gevoel van crisis versterkt door die burgeroorlogen en door die steeds meer opzwellende gevechten tussen die rijke Romeinen en zo verder. Dus Cicero kan in een tijd van crisis makkelijker deze retorica toepassen van wij hebben geen debat meer nodig, want tijden van crisis, daar hebben mensen de neiging om te roepen, dan geef ons actie, doe het eindelijk, sla met de vuist op tafel, zorg ervoor dat bepaalde dingen gebeuren. En ik hoef misschien niet te expliciete parallellen met de hedendaagse wereld te trekken om dat te verduidelijken, maar ik denk dat er wel parallellen te trekken zouden zijn over bepaalde wensen, dat je zonder te grote discussies gewoon duidelijke en simpele oplossingen kunt vinden. Cicero was over wat hij had bereikt buitengewoon tevreden. Beroemd was hij heel erg daarover tevreden, zozeer dat hij in de vervolgjaren steeds weer daarover begon te praten, hoe fantastisch hij het had gedaan. Dat is een van de redenen waarom heel veel mensen Cicero echt niet leuk vinden. Ik zelf vind hem heel erg interessant. En dit zijn allemaal uitingen die Cicero doet, omdat hij zeker ook egoïstisch en misschien zelfs egomanisch is, maar ook omdat hij steeds ook weer aangevallen werd voor zijn acties en omdat er heel veel kritiek kwam op wat hij deed. Dus hij moest zich ook voortdurend verdedigen. In een procesredevoering die hij direct in het jaar na zijn consulaat gehouden heeft, daar klinkt dan zijn samenvatting van wat hij had gedaan. Zo, er was een gevaar en dan ik als consul, door mijn beslissingen, door mijn inspanningen, met gevaar voor eigen leven, zonder enige noodtoestand, zonder heffing, zonder gebruik van wapens, zonder leger. Ik heb slechts door de arrestatie en bekentenis van 5 mannen de stad gered van verbranding, de burgers van slachting, Italië van verwoesting, de republiek van vernietiging. Door de bestraffing van 5 krankzinnigen heb ik het leven van alle burgers gered, de vrede van de wereld, deze stad en het huis van iedereen van ons, de verdediging van buitenlandse koningen en volkeren en tenslotte de glorie van alle naties en het hart van het hele rijk bewaard. Donald Trump had het niet mooier kunnen zeggen tijdens zijn toespraak afgelopen week in de Amerikaanse Senaat. Dit is weer opnieuw, je kunt heel erg duidelijke parallellen zien. Het is een populistische retorica die Cicero toepast. Cicero was niet altijd een populist, maar hij was zeker soms ook een populist. En dat wij zijn speeches nog steeds graag bestuderen is niet alleen maar omdat we vinden dat we van hem heel veel kunnen leren hoe je goede speeches houdt, maar dat je ook misschien een inkijkje kunt krijgen van wees voorzichtig voor bepaalde soorten manieren van spreken die misschien in de huidige tijd terugkeren. Deze retorica van geen alternatief in tijden van crisis heeft in Cicero's geval geen succes gehad. Eigenlijk zou je kunnen zeggen in tegendeel. Hij heeft de problemen waarin Rome zich bevond niet kunnen tegenhouden. Hij heeft Catilina kunnen verslaan, ja. Maar is hij in die problemen geraakt. En kort na zijn speech sluiten Caesar, Pompeius en Crassus een driemanschap. Caesar begint oorlog in Gallië te voeren, wordt daardoor de machtigste man van Rome. Dat leidt uiteindelijk tot een burgeroorlog tussen hem en Pompeius. Caesar wordt dan dictator en wordt daarna vermoord en uiteindelijk komt de republiek 20 jaar later tot val.
Dus retorica in tijden van crisis kan de crisis versterken, maar ze niet per se ophouden. Tenminste, niet alleen. En Cicero zelf heeft zich daarmee buitenspel gezet. Hij bleef vechten voor deze vrije republiek, maar komt eigenlijk politiek buitenspel te staan, moet zich steeds meer terugtrekken uit de Romeinse politiek, komt nog een kort moment terug als Caesar vermoord wordt, maar uiteindelijk wordt Cicero zelf vermoord door de latere keizer Augustus, door Octavianus, en is weg naar de nieuwe tijd, naar het keizerrijk. Hij heeft zijn eigen daden voortdurend verheerlijkt, niet zonder reden, maar zonder einde, eindeloos, zoals Seneca, de filosoof, dat later zou zeggen. Dat is geen retorica van geen alternatief, maar dat is wel Cicero's eigen dingetje. Maar ik wilde in dit college, wat ik hiermee dan afsluit, gewoon even een inkijkje geven in de manier hoe Cicero eigenlijk middelen toepast die fascinerend zijn, echt ongelooflijk retorisch slim, maar toch ook misschien zeker ook vandaag heb ik steeds meer nog op het gevoel dat je ze eigenlijk niet meer zo graag zou willen zien in deze huidige tijd. Hartelijk dank. Nou, heel veel dank Christoph voor de levendige verlichameling, ja, kan ik zeggen, van Cicero. Misschien zijn er commentaren, vragen, opmerkingen. Eens. Ja, dank u wel voor je prachtige lezing. Ik vroeg me af hoe Cicero nou retorisch omgaat met het feit dat het probleem niet alleen in één persoon ligt, dat is de retorische strategie die toepast eigenlijk, maar je ziet ook de volgelingen zitten omheen. Het viel me op dat in een van die citaten heeft het over verschoppelingen. Dus het is ook niet zo dat hij die volgelingen helemaal retorisch negeert, maar die zijn natuurlijk wel, het lijkt een soort van spanning te zijn. En ik vroeg me af hoe die dat retorisch nou klaar is. Ja, dat is een heel goede vraag. Het is heel sterk dat hij Catilina als het speerpunt neerzette. Als dat wegbreekt, dan voelt het toch zeker in deze speech heel erg alsof dan het hele ook een beetje in zich samenvalt. En met name worden die volgelingen in deze eerste speech genoemd op het moment dat hij even bericht wat Catilina de laatste tijden heeft gedaan, waar hij dan met zijn samenswerders is samengekomen. Maar verder wordt niet echt expliciet iets gezegd van, nou ja, dan heb je ook nog deze en deze en deze. Dat komt inderdaad dan in de latere tijd wel, want wanneer dan ook de namen bekend zijn, dat is natuurlijk op dit moment nog steeds ook het probleem. Dat Cicero gewoon niet weet, zijn er 0 of 100 senatoren die dit potentieel wel zouden willen steunen. Dus ik denk dat hij daarom eigenlijk het zeer sterk neerzet. Ja, Marcus Laika wordt genoemd, een verder niet heel erg hoogstaande Romein, waar die dan in het huis, die samenswering heeft laten plaatsvinden, 1 nacht, dat is een naam die langskomt. Maar voor de rest met name Catilina, en je hebt heel sterk de indruk, vind ik, dat het daarom gaat. Hè. In dit moment met Catilina weg. En dan gaan een paar andere mensen ook met hem mee, want ze zijn bang en zonder hem zouden ze het niet aandurven om Rome te blijven. En dan is het dus wel geklapt. En ik denk dat dat slim is in deze situatie, omdat hij dus niet weet. Ja, bijvoorbeeld, om maar één naam te noemen, Caesar was altijd een vraag van hoe sterk was Caesar eigenlijk ingewijd. Dan had die wel misschien sympathieën voor Catilina, dat is een discussie. Dus ja, dit soort grote namen worden helemaal buiten de schouw. Ja, misschien is het ook nodig dat hij gewoon niet alleen maar Catilina isoleert van zijn medesenatoren, maar ook van zijn eigen achterban. Ja. Ja, dus dat er geen solidariseringseffect ontstaat die Cicero dan niet meer kan controleren. Dus hij is gewoon, hij ziet daar en daar is de misdadiger. Ja, precies. Ja, klopt. Het is ook heel veel moeilijker, daar heb je gelijk. Het is heel veel moeilijker om openbaar te zeggen, maar ik vind Catilina toch wel een goede kerk op te staan en het woord voor hem te nemen als hij hem zo duidelijk in de hoek hebt gezet. Ja, zeker. Nog meer. Ja. Is er een verschil tussen de retorische middelen die Cicero gebruikt in deze speech voor de Senaat en die voor het volk van Rome? Ja, ook een heel goede vraag. Ja, is er wel. Daar is onderzoek naar gedaan in hoeverre een speech voor de Contio, dus als je dan echt op het sprekersplatform Rostra staat en een hele menigte toespreekt, dat je daar
andere middelen gebruikt. De tweede speech is anders omdat die eigenlijk meer bericht over de dingen die al gebeurd zijn. Dus daar moet hij natuurlijk niet meer aanvallen. Maar over het algemeen zou men kunnen zeggen dat Cicero in speeches voor het volk misschien iets meer het volk naar de mond praat en zichzelf iets meer neerzet als iemand die ook echt de consul van de gewone man is. En die bijvoorbeeld ook heel veel begrip heeft daarvoor dat het volk ook echt meer akkers wil of zo. Terwijl hij bij de senatoren nog iets meer de masker opzet van ik ben eigenlijk toch met name ook iemand wat hij in werkelijkheid ook wel echt was, die eerder aan de kant van de senatoriale elite stond. Dus dat kun je wel zien. In de Catilinarische speeches misschien iets minder sterk dan in andere, omdat het daar in alle speeches voornamelijk dan gaat om ik ben groot en fantastisch en ik ga daarvoor zorgen jullie te redden. Vanaf de tweede speech is dat eigenlijk de toon. Maar ook zelfs daar kun je nog bijvoorbeeld de derde speech voor het volk en de vierde voor de senaat, dus op het moment dat hij wel erbij zegt. De derde gaat nog iets meer dan daarop in dat Cicero ook echt zegt, jullie zijn ook verantwoordelijk voor mij. Ik wil van jullie geen geld ter beloning, jullie hoeven geen gouden standbeelden van mij neer te zetten, maar jullie moeten mij altijd herinneren als de goede consul. Dat is zo te zeggen de enige beloning die ik van jullie wil, volk van Rome. Dat dan weer wel. Nog twee vragen? Ja, ik weet niet wie eerst. Ja? Over de receptie van deze regeling. Ik denk dat we wel het voorbeeld kennen van de Nederlandse politicus op dezelfde manier. Is het vaker gebeurd in de geschiedenis en wat voor reden? Ja, het is vaker gebeurd. De receptie van deze speech, dus Baudet is natuurlijk infaam, maar net zo beroemd is een geval een paar jaar daarvoor, ik denk 10 jaar geleden in de Amerikaanse Senaat, waar Ted Cruz een speech heeft gehouden tegen Barack Obama, waarin hij alleen maar opstond, en ik weet zelf niet meer precies waar het om ging, om een of andere wet die Obama wilde voorstellen en waar de Republikein Cruz tegen was, en dan staat hij op en zegt gewoon The words of Cicero still powerful more than 2000 years afterwards. En dan begint hij gewoon de eerste paragrafen van de Catilinarische redenvoering voor te dragen in het Engels. Met alleen maar in plaats van Catilina te zeggen President Obama. En daar waar stond, je had al lang moeten gedood worden zijn. Daar zegt hij, and you should have been stepped down from your office. Maar voor de rest is het letterlijk een vertaling en daarna gaat hij op weer zitten. Je gaat geen enkel woord meer toevoegen. Dus dat is ook een ander beroemd voorbeeld, laten we zeggen, eerder uit de rechtere politieke hoek. En Mary Beard heeft daar een beroemde klassieker, oud-historiker, heeft daar wel iets over geschreven. Dat Cicero met name in de laatste 20 jaar wel graag met name van rechtsere politici, populistische politici ook graag geïncorporeerd wordt. Überhaupt is deze speech heel beroemd geworden. En er zijn ook in de oudheid al een paar speeches of een paar citaten, waar als je quo usque tandem zegt, dan is dat al genoeg. En dat heb je een paar keer in de Latijnse literatuur, dat mensen dat zeggen. Een kleine voetnoot daarbij, als ik dat nog even mag. Er is iemand die heeft gezegd, misschien is Cicero aan het reciperen, want er is bij Sallustjes in de beschrijving van de samenswering van Catilina, houdt Catilina een speech die ook met zo'n retorische stijlmiddel begint. Heel erg aan het begin doet denken. Sallustjes schrijft na Cicero, en dus heel veel mensen zeggen, Sallustjes imiteert dus ook Cicero en laat zijn Catilina spreken als Cicero. Maar er is één geleerde, Andrew Felter, die heeft gezegd, misschien is het andersom, dat Sallustjes eigenlijk nog wist hoe Catilina echt heeft gesproken en dat eigenlijk dat een typische manier was van Catilina om te openen. Hoe lang wil je nog onze geduld misbruiken, jullie senatoren? Dat Cicero eigenlijk Catilina aan het imiteren was. Maar dat is speculatie. Ja, dankjewel Christoph. Kom maar af. Stel je een tegenstander van iemand die zo'n retorica helemaal actief hanteert, hoe kan je daar goed onderuit komen? Ja, dat is een goeie. Als ik dat wist. Nou ja, ik denk, het is heel moeilijk, zeker in zo'n situatie waar je echt waar een crisis collectief gevoeld wordt. Ik denk toch dat het belangrijk is dan af te dwingen dat debat moet kunnen plaatsvinden. Dat je de reactie die wij weten, wat de meeste antieke bronnen zeggen, wat hierna gebeurde, Catilina staat op, schreeuwt nog een soort van vervloeking en dan rent hij de senator meteen de stad uit. Dus
Dus echt letterlijk ook mag niet meer terugpraten. Er zijn ook wel versies waar je wel terug mag praten, bijvoorbeeld bij Diodorus. En dan krijg je een iets ander verhaal, dan krijg je ook iets meer van een debat. Dus misschien is dat toch uiteindelijk het beste, dat je aan de stemmen van diegenen die wel alternatieven zeggen, toch toelaat. En zegt, wij kunnen dit ook met fatsoenlijke argumenten van overtuiging voor elkaar krijgen, dat we hiervoor meerderheid krijgen. Maar goed, en dan, dat betekent dan dat je soms moet uithouden dat ook mensen meer ruimte in een publiek debat krijgen die je misschien niet wil. Dus mensen die zeggen corona is nooit geweest en mensen die voor de coronaprik waren, die willen ons allemaal, weet ik wat, met gekke implantaten voorzien. Zo, toch? Dan moet je dat maar voor laten gebeuren en tegenargumenten maken. Ja, maar het is een moeilijke vraag. Ik denk daar laboreert op dit moment ook wel, in heel veel landen zie je dat als vraag. Toch? Ik zie geen ander meer. Dan, ik vrees dat het alternatiefloos is. Gewoon nu te constateren, we zijn aan het einde van deze middag aangekomen. Heel veel dank nog eens aan Christoph. Heel veel dank ook aan jou, Claudio. En Benjamin moest al vertrekken. Heel veel dank aan jullie. Ik ben helemaal onder de indruk. Er zijn altijd mensen bijgekomen, mensen weer vertrokken en mensen weer teruggekomen heen en weer. Dus ik vond het een heel mooie sfeer hier ook, dankzij de l'église Wallon. Ja, de zondag mooi om te luisteren. Ja. En voor de gastvrijheid ook. En dat we zo aanknopen mochten aan 54 jaar van ons eigen academisch verleden. Ik denk dat het extra iets toevoegt aan die dag, waar wij hebben duidelijk gemaakt hoe belangrijk onderwijs en onderzoek is. Niet alleen universitair, maar ook in andere scholen, andere contexten. Ik hoop dat er iets van komt, dus de overheid moet gewoon luisteren hoe spreekt dan dit. En heel veel dank voor alles meedenken, meevragen, commentaren geven enzovoort. Tot een fijne avond. Even een heel praktische mededeling. Als er 2 of 3 mensen zijn die zouden willen helpen opruimen, dan is dat heel erg fijn. Dank. Ja, absoluut. Si chiama Pietro Bello, della grammatica. Hi, sorry I missed it. Don't worry. Don't worry. It was in good environment. And was in Ja, ik heb wel iets voorbereid, maar ik wil gewoon niet fout en Ja, daar is het. weet je dat op het moment dat ik tegen wat iets erbij moet kijken. Nee, ik denk ja, oké. Ik heb alleen maar ja, ik zie het ook staan. Ja, die zijn echt goed. Ja, dat was eigenlijk grijsgebouw. Dat komt in de slavernij. Ja.